let's roll, jongen. Let's roll the dice. Ik had er zin in van jongen, man. Was er zin in? Ik had er zin in. De laatste keer, hè? Ja, ha! Was er zin, Oh, joh. maat, joh. Best wel loerd, joh. Jesus Christ. Wat ben ik loerd, jongen. Ja, waarom heb ik een biergedel zetten? Oh, ja. Hé, Prachtig. Oh, we zijn wel live. Hé, nou, dit is de laatste keer. Ik weet, je kijkt nu op me neer. Waarom de laatste keer, zei Martijn Pol? Martijn, ja jongen, het houdt een keer op. En we gaan nog weer langzaam naar de normale wereld. Ja, naar de pre-coronatijd. Of de after-coronatijd beter zijn. Hè? Dus ja, Mark van der Steen, jongen, welkom. Jopie Saus, jongens, welkom. Ja, dit is de laatste keer, mensen. We gaan naar de gewone tijd, zoals Bartel zei. Ja. En dan kunnen we gewoon weer naar de kroeg. Oh, dat is dus lekker. Dat is lekker. Dat is heel lekker. Stoppen op het piekmoment, zei Martijn. Hier zijn trouwens, Eduard, hier is wel wat regelen. Dus Soest even wat reserveren, hier begrepen. Maar, Nou, ik ga wel contact houden met de spook. maar de spook. Maar ik had net een definitieve bevestiging van het reserveringssysteem. Of van het reserveren. Dat reserveringssysteem is een beetje, ja, dat is toch wel een beetje Ja, moeilijk, ik hè? weet net hoe de mensen het al inricht zien maar die kroeg. Had iemand van jullie al een reserveringsding bij een kroeg? Ja. Want Goeie ja, dat is vraag. natuurlijk wel een beetje de vraag. Had je al een reservering, ja of nee? 1 juni 12 uur, meteen los op het terras. Ja, ik had al jet van meesten, die had gewoon op 2 juni al een snipperdij. Bij meesten die had snipperdagen, hè? Snipperje. Die snipper je dan even. Want Die ben lekker ontsnipperen. totaal los. Waarschijnlijk weten ze niks meer van 1 juni. Wie is nog 1 juni? Nee, geen idee meer. Het klinkt heel mooi best werden. Jurre weet, hij je vrijniveau wil gaan, Jord. Nou, dan mag even bij Bart wezen. Bart had je een vrijniveau, hoor nee. Nou, je hoort weer eens freelancer Niels er even. En die hier er zin in. Dus een paar shotjes, 100 per biertjes. En we gaan nog even vrolijk verder, toch? Ja. Ja. Mensen, mocht Liedje. mocht uw stem weer op robotstand gaan, meld het dan even. Want dat we de vorige keer zijn. Ze kan ook de koptelefoon ook even, dan monitor ik het net. En voor hetzelfde reden we dadelijk weer, klinken we als een paar robots of een paar aliens of weet ik waar wij komen. Per aparte man. Tim zei, wat is dit voor setting? Nou, Wat is dit voor setting? ik zit in een oorhokje. Ik ben er wel echt, ja. Dus dat mensen net denken van Bart is ergens oors. Nou, ik dacht het misschien wel leuk om uw stukken liegen gewoon goed in beeld te hebben. In plaats van dat we dan schakelen moeten. Maar ik kan wel in bewijzen dat ik er ben, hè? Jawel, dat kan wel. Oké. Doe je best even. Waar is die cameraatje? Nee, hier. Dan kan ik wel bewijzen dat ik dan live bij die ben. Ja. Wat zei je? Straks toe en ik zou in. Ja, zie, heren. Ja? Nou ben ik waarschijnlijk wel. Ja, dat wist wel. Ja, zo. Dus wie ben ik gewoon met z'n beiden, niks aan de hand, maar dit is weer even een setting van op hetzelfde. Nou, mocht je hem nog even Sjen laten volgen van hey jongens, zo zitten we te Sjen naar hem, dan zul ik even een nummerkeer ergens posten, dan kun je iets naar tas sturen en dan leg ik een foto even Sjen in, dan gaat het zo. Met dat beam. Zo, dat nummer, dat kun je hem broeken, dan kun je hem dan een bericht naar tas sturen en dan kunnen we Sjen laten van hoe die hem naar de Friese vlogger op dit moment zit te Sjen. We zijn altijd nieuwsgierig hoe de mensen nu zitten zien. Hier vredigt al 23:04 uur. Ben je hem serieus? Nee, Nee, dat weer net serieus. Dat weer gewoon een fout. een faal in het systeem. Ja, wie gewoon een faal in uw systeem. Ja, die stagiair weg, hè? Ja, zo is het gewoon een stagiaire schuld, ja? Ja, stagiair had niet, hè? Die stagiair, want je wordt gek. Net Leo. Niet te geloven. Oh, ik krijg al een bericht binnen. Ook mooi rap, joh. Ik vond die andere setting leuker, zei die, maar een strepen eromheen. Ja. Ja, jongen, ja. Zag goed het soms, Nee, hè? ja, Omgaan, nee. dit is onderdeel van de cursus omgaan met teleurstellingen. De eerste keer ging net erop. Een ijstiertje erbij, zei die hier. Zie je, had die drinkt een ijsthee. Zie, Martijn die zei het al, je speel je mooi op het dennen in combinatie met Harman Kardon. Martijn had doet een naar je boxjes ophalen, naar je audiosetje. Martijn, waar dat, jong? Martijn Pol? Martijn Volberda. Oh, je speelt je mooi op mijn Denon in combinatie met Harman Kardon HTKS 64 serie. Wow, Ja, dat is hij had specifiek, hè? ik haal Joert maar een bel, hè? Ja. En hij zei speciaal voor de livestream, om u zo goed mogelijk jaren te kennen, had Ja. er dat even ophalen, Joert. Dan hoop ik dat de audio goed terugkomt, nou, want dan Ja. mag we echt wel een high definition terug streamen. Ja. High def, jongens.
Hi Dave, jongens, ik pak een minuutje erbij. Heerlijk. We zijn er weer. Ja. Maar, ja, het is natuurlijk ja, de laatste keer, ja. Omdat we dus denken van, nou ja, volgende keer hebben we onszelf ook weer naar de kroeg staan. Dat vinden we ook wel leuk. Dus, Ik hou wel van naar de kroeg in. Ik zal mijn camera ietsje heger zetten, hè, want ik zie net volledig mijn hier. Dat vind ik wat schande. waar vind je dat schande dan? Dat ik hier laatst en hier kijk iets post, hè. Dat Wat? voelen heel veel mensen, hoor. Wat dan? Nou, ik hier een grapje maken Ja. op het internet. Ja. Op het wereldwijde web, doe kerst het misschien wel. Dan heb ik mezelf photoshopt mijn kele hasses. Oh ja, je is hier op hollen. Nee, en ja, kapsel. dat voelt net bij iedereen in goede aarde. Wat dan? Ja, dat voelt meestal niks. Nou, oké. Maar, Ja, vonden ze net leuk. nee, hè? Nee, Niet een leuke grap. nee, het is gewoon echt kutgrap. Even zien, welke kroeg zit krijgen bij Kim? Ja, dat moeten we dus nog uitvinden. Welke kroeg hadden we dadelijk als eerste heen gaan? Ja. Want, En misschien kunnen we even nog lezen, we hebben de live borreldoggen. ja, de na-live borrel. Ja, daar maken we zoveel om mensen natuurlijk ergens komen. Dus we moeten eigenlijk met z'n allen tegelijk reserveren bij één kroeg. Ja, en dan ben we er toevallig misschien al. Ja, dat zou ook gezellig zijn. Ja, welke kroeg dan, hè? Ik denk de meeste kroegen gewoon aan het ja, vol binnen is natuurlijk net het goede woord, maar in ieder geval dat ze onder de tak zitten van een aantal mensen. Ja. Kan dit voortaan niet tijdens de zondagmiddagborrel? Ja, wat mij betreft, ja, maar doe maar snijs maar zo streamen, hè? Ja, ik ben snel zo'n stream. Maar dan moet er nee. Ja. Dan moet het ze maar nee de zondagmiddagstream. Ja. Dat is maar Mercedes als dat worst, joh. 30 is niet veel natuurlijk, nee, dat klopt inderdaad. Nou, we zijn nog maar 18 gelijktijdig kijkers, dus nou, dat kent nog. Wat bist je aan het doen? Wat doe Ik je? stel mijn camera er een beetje in, joh, want ik vind het goed genoeg. Oh, ik ga het wel doen. Ik ben erbij, hè? Inside, Ja, dit is een beter. shout-out naar Bart en Eduard voor hun inzet de laatste maanden om ons de coronacrisis door te laten komen. Nee, joh, dankjewel, Viper, joh. Ja, best nou ja. Shout-out weer waarom naar Viper, dat het er altijd bij is. Aans en even iets muziekje en ik ben zo blierd als een spin. Oh, zo. Ja, sorry. Ik denk maar een vestgemaatje van ik ben zo blierd als een spin. Ik ben een vestgemaatje. Dat is wel mooi. We kunnen wel een vestgemaatje van alle spreekwoorden die mijn mem altijd zei. Ja, dat kan wel, ja. Hiemie als een bruinvesk, soep als een sleetgraver, zo Ja. blierd als een spin. We hebben een heel conceptalbum, jong. Ik weet net wat het concept dan is, maar... Dat zijn dan al je titels of zo. Jawel, dat zijn al je titels, maar wat is het concept dan? Is er dan één persoon die dan dat al mij maakt? Nou, dat weet ik nog net, joh. We kunnen gewoon een vestgemaatje doen, hoor. Ik ben zo blierd, Als een een spin. want die juster hakt mijn salaris wegkregen. Want juster ben ik ontzoeken, wij staan een sleergraver. Wat wil je nog meer? Ik zou de gitaar nog vast met weer pakken. Ja, ik zit misschien dat dingen aan het houden. Ik ga dan net iets naar Sjoerd. Hier is die mooie gitaar bij mij. Hier zit al slingerd alle dingen, maar denk. Ja. Nou ja, Hoe zit die oorste nieuwe in de gaten, hoor, Pink? ja, nee, ik ben ondertussen bezig. Dus een freelancer is natuurlijk weer op locatie. Dus vorige week, hè, toen zoek ik hier eigenlijk ook zitten in dit hokje. Maar ja, toen weer er enige technische problemen werd, toch ik even moest ingrijpen in je neushoorn. Nou, uiteindelijk ging het al je goed kwam. Hè. We gingen een kwartier letter vanuit neushoorn, Ja, maar dat ja. maakt al je niks uit. Vooral erop. Maar nee, dat ging goed. En nu is de freelancer daar weer lingig. Ik had een stream even, die hoor ik in de gaten van het kantoor. Maar het gaat al je perfect, joh. Niks aan de hand. Mooi, man. Het ziet er heel strak uit, hè. Klinkt heel goed. Ik zet mijn gitaar aan stemmen, want ik had nog net gestemd. Wil je jou ook mij? Was toen met Tim die Tim in een rubberboot? En, Met Timmer in een rubberboord? Wat is Ja. dat nou weer? die had een Nee, rubberboot. maar Gaat 23 kilo. Tim, kunnen we daar ook achter wakeboarden of net? Dat was ook wel mij. Maar ja, we hadden 20 seconden vertraging, dus het aanbod zo snel Nee, ik komen. kan op ultra kort zetten. Echt weer? Ja. Voor jou een seconde dus. Ja. Nou, dat valt wel mij. Ik vind dat zo'n geweldig fenomeen. Hoe kan die gitaar nou heger stemmen, denk ik altijd. Nou, het komt er een hitte, denk ik. Want ik van de mat er een soort van verdienmodel in zit om energie op te wekken. Maar Komt er een warmte, joh. Komt er een warmte. Mark zei het waarom zit je niet bij elkaar? Nou, ik zal nog één keer voor, want ik zal nog één keer voor hoe het zit. waar is het jongt? Ik ben hier in dit hokje. Dit Hoe is is het mijn, jongt? mijn kader. Maar, als ik hier bij kom, kom mij, dan kom je hier naar Eduard. Naar Eduard Rekker. Eduard zit hier. Zit, ik zie je recht vlak om de hoeken. Dus dan ook weer om, zo. Hop. En dan ben ik hier weg. En dit is een soort van settingje dat we even opzetten. Een soort mini-studio om, dan ben we mooi tegelijk in beeld. Ja.
mooi. Ik had net een waveboard, Ik hoor. ben zo blij Kiteboard. als een spin. Want ik ga juist mijn salaris wegkrijgen. Daarom ben ik zo blij als een spin. Ik ben zo blij als een spin. En ik zoek als een sleergraver. Ik vind het wel mooi, hè? Ja, hè? Krijg ik nog Himje als een bruinvis Ik tussen hief me het als een bruinvis. Want ik ben zo blij als een spin. Want die juster hak best zo man als een sleergraver. En daarom ben ik nou zo blij als een spin. Maar dat klopt ik niet helemaal. Ja, jongen, maar zit ik zei, hé Martijn Pol, wie hij zo'n groot kantoor, wie moet ik die ruimte een beetje benutten, hè? Wat hebben we er al zo? Dan kunnen we wel bij elkaar op schutter zetten gaan, maar ja, wie krijgt een beetje Mij net. die ruimtes pakken. En de oral meter wat in de gaten houden. Ja, dat is mooi. Ja, joh. Ik had het idee dat of deze verbinding die doogt net, of we gaan continu 18 kijkers, want ik wil een heel trouw publiek bij zo. Nou, misschien is het wel zo. Ja. Ja, nog. Deze, wat zei die hier? Dus ik kreeg berichten binnen. Ja, ik moet even opleiden. Ja, let maar één op. Ik ken die alleen zien op mijn camera, hè, als het was. Ja, maar ik ken het ook wel je sneller, hè? Ja, Ik zit of course via de Friese vlog. De dames hier draaien vinyl op de FM 104.6. Zie je? Nou, joh. Ja, een groot kanon. Ja, een kanonheid. Een blikje kanon had die man erbij. Is dat Niels? Nee, dat is net Niels. Ik denk dat het Bouke is. Als ik eerlijk ben. Als ik eerlijk ben, hè? Ja, als het eerlijk best. Ja. Ik ben vaak eerlijk, maar ik ben ook eerlijk. Ja. Hè? Maar wat een weekend, joh. Ik ga wel wat meemaken deze week, hè? Ja, wat hast mij maken dan? Ja, nou, ik ga deze week ook mijn internet op zijn, jongen. Ik ga de hel in de beul. Ik ga mijn Ziggo op zijn. Ik ga gewoon de hele internetrotsen tussen op zijn. Oké. Ik baalde er dus af van dat... ik wil gewoon streamen vanuit Hoerswij. En de upload weer gewoon echt zo kut van Ziggo. Ik hier wel goede upload, maar telkens dan zakt er weer in en dan gaat er weer omheen. Dan zakt er weer in en dan hield het op een del. Dus hield hij dan... Dan denk ik, nou, dan gaat het mis of zo. Dan was het uploaden hier in het trom, maar het is eigenlijk gewoon kut. Dus wat ik nog dien ga, ik ga Ziggo op zijn. Ja. En ik ga een abonnement omvregen bij T-Mobile, gewoon voor 4G. Ik ga gewoon thuis vanaf 4G. Dus ik gewoon van een auto thuis, ik gewoon 4G. Nou ja, best nou. En televisie? Hebben we net meer dan? Je maakt geen televisie. Nee. Alleen geen internet. Gewoon internet, televisie, kleren, nou ja, vers telefonie hier met al net. Maar doe best net bang voor 4G of 4G. Dat het straling is of weet ik veel wat. Nou, ik ben er de bang voor dat het net op die komt. Dat het net genoeg straling is. Nee, inderdaad, dat ben ik nog. Verbinding had. Nee, daar ben ik net echt benauwd voor. Nee. Oké. Dat hele complot gebeuren, dat vind ik zo dom al. Ja, goed. Ik vind meestal wel, ja, misschien heb ik wat te volle vertrouwen in de autoriteiten, ja, maar ik had er best wel volle vertrouwen in dat er over het algemeen wel het goede dingen wordt. Ja. Misschien ben ik dan gewoon een domme kloot, ja? Ik weet het, jongen. Ik jij je dingen dat je broodjes roosteren kerst met 5G, maar... Oh, dat is wel best. En maar 4G, dan kerst het misschien krijgt ontijen. Dus ik weet het was te worst, maar... Ik heb geen idee, jongen, maar dit is toch verdorie, ik ben toch geen microgolf van s'avonds in een magnetron, of wel? Nou ja, misschien als het er bovenop stiert wel, dat weet ik niet, maar... Ja, ik heb geen idee, jongen. Ik ga geen idee hoe het werkt, maar ik ga er maar een beetje vanuit dat de autoriteiten dan wel een beetje... Zo'n ze zoveel risico nemen willen om snel internet te implementeren, dat de oren meestal gewoon inderdaad roosteren worden of zo, dat is toch geen... Ik denk net dat iedereen er belang bij had dat iedereen maar deep fried wordt of zo. Nee. Maar ja, nogmaals, hè, misschien ben ik gewoon zo dom en maak me beter inlezen van wat er uiteindelijk nog aan is met 4G, maar ja, even mee... Nou, ik denk over het algemeen dat als iets online wordt, Ja. dat ze er wel op een of andere manier toch wel een soort van onderzoek bieden hebben van, nou ja, wordt nou net iedereen deel van een soort van microwave of zo. En je zei nog van is glasvezel geen optie, maar ja, ik weet dus op een plak waar geen glasvezel te krijgen is, KPN is kut. Eigenlijk het eerste wat een beetje goed werkje zo matten, dat is dus Ziggo. Nu ben je echt in een soort boetengebied. Man. Ja, inderdaad. Ja. Maar ja, wel een VLG-mast toen er van dwarp. Dat dan wel, hè? Ja. Ja, een VLG, ik had al test met een mobiele router hier thuis op een zolder of op bovenverdieping. Ja. Wat hier kijk alweer? Nou ja, even voor de technische mensen onder u. Ik hier 60 Mbit down van me en 30 up. Best prima. Nou ja, je verzekert weer 200 dan down, dat is op zich wel oké. Maar de up wie 40
en dan zeg maar onstabiel. Nou, ik ga even gewoon stabiel ietsje liggen. Dan, nou ja, dan heel hard en dan wel heel instabiel. Ja, dus het viel een beetje als een... Stel voor ik ga een Golf GTI. En nou ja, die kan wel heel hard, maar ja, die kakt af en toe ook gewoon heel bot in. Nou, dat had ik geen zin in. Hoor. En jij rek van meesken? Dan is het al even een Renault. Je zat ook in van, mas die komen? Kabel nooit ging gedonder. Dus doe best nou verhuizen van provider. Ja. Maar dan is natuurlijk zelf ook gewoon verhuizen kennen. Nee, een oren Oh, provider. dat is inderdaad ook wel waar. Sorry, had ik die toch. Ja, Wat dom voor mij. ik kan zelf ook verhuizen, hè? Altijd Ja. maar bij oren lezen, maar... Sorry. Oh, oké, zo in browser weer inderdaad in de war. Ja, 42 kijkers, sorry. Ik denk al dat je dit is net goed, hè. Nou, hartstikke leuk, hier, alle 42 meisjes. KPN Glass, dus op BG. Ja, het loopt gelijk, hè. Glass veel zo het mooiste bij ons wijzen. Maar ja, dat leidt er nog net. En ik weet niet wanneer het komt. Dus tot die tier denk ik gewoon van, nou... Er is één probleem bij de 4G Unlimited van T-Mobile, neem ik dan. Ja. Nou, echt. Ja, dat is best wel een dingetje eigenlijk. Tot 4GB kan je gewoon steeds maar, nou, streamen alles prima. Ja, tot 4GB. En daarna, maar telkens per GB, mag het steeds maar weer biplussen. Dat is wel vergees. Alleen ja, ze willen natuurlijk net dat iemand daar gewoon in het hele dorp steeds maar in je 4G-kabel op, nou, ik zeg maar steeds op het chat-tour zetten. En dan kan iedereen volgens op de wifi. Chum online, zeg maar. Huh? Een soort chum online. Zo'n chom online inderdaad, voor de mensen die natuurlijk chom wij komen en je kent misschien wel. Maar ja, dus je mag wel, dus ja, dat is wel een dingetje, want ja, ik bedoel, ja, 4GB is net per se heel vol of zo. Toch? Ik vind het net prettig, maar ja, ik weet niet hoe het erheen gaat, weet je wel. Ik denk altijd van, ja, doe best net echt on downloaden of zo, toch? Het gaat wel redelijk, maar ja, ik zei al zijn vriendin, dan ben je in ieder geval bewust van je internetgebruik. Ja, lekker, dat is heerlijk als je hem bewust bent van, Ja. van die internetgebruik. Ik neem het tot nou, heb ik me nooit bewust van hoeveel internet dat ik verbruikte. En nou, had ik dus een appje van T-Mobile en kerst dus Shen van hoeveel internet dat ze verbruikt. Dus toen wist precies van, hé, nou had ik best wel volle verbruik, nou mag ik het biplussen. Best daar Dus gelukkig, doe best wel echt bewust. maar best daar gelukkig van. Ik denk als je bewust met ding bezig bent, dan wist je er algemeen gelukkiger van. Ja, dus maar, ja, maar ik denk wel dat dingen, ik maar gelukkig wist voor. ik- Plus, wist u gelukkig van dingen dat datagebruik, wist daar gelukkig van? nou, hoeveel misschien beperk ik me data mijn of verbruik- datagebruik en lees ik wat vaker eens een keer een boek of zo, en haast wat langer de aandacht ergens bij. Want zie, wat ik vaak wel vind, is dan, nou, dat doe ik van vroeger ook nog wel, dan zit het achter MSN, en voor wie best tier kwijt en er zou weer een jongen voorbij, dan sta ik niks dingen. Nee, en hier vreeg ik in terecht en ik ben helemaal deze man hier. Ja, En wat doe je met die info? welke info? Pah, hoeveel shit als verbruikst? Nou, dan ga ik op en zeg ik van, nou, ik gebruik nog minder. Ik ga nou even, ik ga nog even op met Netflix, want ik ga al zoveel verbruikt. Ik ga jullie wel 4GB internet verbruikt. Ik geef even wat oorslaan. Oh, dat is gewoon die eigen internetlimieten. Ja. Ja. Ja, ik geef het liever ook net aan, maar ja, dit is blijkbaar de uitkomst. Ja. Ik ben wel een beetje, hoe moet ik het zeggen, ja, het komt dat het komt, zeg maar. Nou, als dit blijkbaar de uitwerking is van, dat ik me net erger wil om Ziggo, dan is blijkbaar de uitkomst dat ik 4GB internetlimiet heb. Huh? Oké. Ja, vind je het raar? Ja, vind ik dom. Waarom? Slaat nergens op. Ja, maar dat is dan juist goed. Ik bedoel, hoe vaak had je toen? Nou, dat is maar wat de YouTube of de Netflix en dat is maar wat dom te doen. En uiteindelijk, daar had niks meer, wist niks meer ervan. Ik had laatst, wat ik laatst lees, dat boek van Geert Mak. Nou, Ja. machtig. En dan is er wel meer tijd voor. Ik denk van, ja, die 4GB zitten er rond te komen. Dus u dwingt jezelf van Ja, het internet al toch echt een heel... ja, een beetje ik zal je vertellen, hè. Ik shit ging wel abonnement vroeger dan nemen. ik naar het Sjerken daar. En toen was het dan een beetje Sabbatien als een soort van... Toen dwingst die zelfs, zeg maar... Door externe factoren, om het zo maar te zeggen... Toen dwingst die zelfs het oorgedrag... Omdat ze het zelf net kerst... Door externe factoren in te stellen. Hetzelfde, daarom zeker het Sjerken. Het Sjerken bijvoorbeeld, dan mag je nu stilzetten... Maar is niks zeggen. En ik weet nog wel, toen kwam ik uit Sjerken waar ik dacht van... Hè? Oh, lekker. Dan ging ik op de telefoon. Dan ging ik wel uitdenken, tot die 4GB natuurlijk, maar goed. En dan ging ik oh, dat is heerlijk. En dan is die zelfs maar vrijwillig te beperken. Snapst? Ja, wat een dom praat. Doe wordt jezelf als een soort van hield iets straffen, zodat het snoergestelde weer chill is. of Doe zo. neemt het straffen. Ja. Ik neem het beperken. En dat vind ik een volle positiever iets in elk geval dan straffen. Want doe maar zien, het is zo'n waterbed effect. Hè? Als het in je beperkt steeds maar, is er ruimte voor iets oors. Ja. Ja. Nou, mooi verhaal, jong.
Ja, mooi. Ja, dat is niet wat ze kerst nou zeker. Mooi verhaal, ja. Ja, ik doe je net Kom maar even maar iets inhoudelijks dan. Ik had thuis duizend ongelimiteerd plangas. Nou, lekker. Ik doe maar lekker plangaas op de internet. Hè. Iedere dag voor de internet, denk ik. Hè? Ja. Ik zie die volgende keer met de fjouwkant heen. Jongen, ik had straks in mijn een beeldscherm. Wat Oh, wel? sorry, joh. Nou, die rechthoek rijden dan. Ik vind het best, joh. Nee, maar ik vind het wel goed om bewust met dingen bezig te wijzen. Ja. Spiet niet, sorry, hij. Nou, ik vind het mooi dat je bewust bent van die dataverbruik. Je bent de wereldmeester, die hadden die een unlimited telefoondata-abonnement. Nee, dat doet toch ik net. Die zit ik continu in een bundel te zien. Van Die zet ik gewoon de hele tijd op wifi, hè? Hoe zonde zit er wifi, joh? Ik denk dat ze waarschijnlijk heel blij bent. Van, hè, ik ben weer hoe die bundel heen. Dan kan ik eigenlijk even de hoogst doen. Yes. Ja, ik word de kost net jaar, hè, de meesten die dat hebben. Ik denk het eigenlijk. Gewoon mensen die maar gewoon voor betalen je dat ze minder data krijgen. Ik zou gewoon wat zien over oorhouden. Te zeggen van, blokkeer maar op die 4GB. Doe ik in ieder geval de oors. Maar ja, dat het dan eigenlijk gebeurd is, zeg maar. Ja. Niks biplussen. Niks net biplussen. Nee, Ophouden. het is gewoon afgelopen. Houd hem op. Oké. Maar misschien maar Hey, de vraag die hoe gaat het met je eenden? Nou, Ja, misschien, ja, doe hast er misschien wist hoe het wil, hoe de wol maar zijn god is, hoor. Nee, dat weet ik zo. Dan mag Sjoerd bellen. Nou ja, bel hem op. Ja, maar ik weet niet dat We halen het hier nou, hè? Ja, dat is weer, maar ik zal even zien. Ga ik Sjoerd in mijn telefoon? Ik kan hem bellen wat bij is. Misschien. Ja, Sjoerd, dit is hem. Sjoerd van der Hem. Ik kan hem bellen. Ja, dan bel je hem op. Toen je er maar heen gaat, ik kreeg een vraag hier van hier. Ik weet hoe maar heen gaat. Nou, jij wel hem. Nee, Harns of... Ben je aan het bellen? Ja, ik ga de woord denk ik. Maar ik ken niks. Sjoerd vreeg hier. Sjoerd? Sjoerd Bargebloed. Lees hij nu waar Sjoerd is? Sjoerd Hoe is maar een man lees hij nu hoe maar die eind is? Sjoerd is een man uit Jorvert. Waar is je vrouw, vriendin dan? Eenden, vrouw en vriendin, want die man en broer vragen dan, nee, dan weet ik hetzelfde. Ja, Mark. Mark is super geïnteresseerd, joh. Sjoerd had één kocht van Eduard. Nou, kocht. Nou, wat dan? Du hast toch wat verkregen? Du hast toch een derde piek verkregen? Die neemt net op. Hey. Dit is de Vodafone voicemail van 0. Nee, die neemt net op. Nee, dat klopt inderdaad. Ik had ze, technisch toen had ik ze dan wel verkocht als het zou besjost inderdaad. Want ik had er niet heel veel van omgekregen, maar wel een beversen hin en 12 beversen hinnenfilets. En toen ben ik eind mei naar Jorvert. Dat is toch een soort ruilhandel dan? Ja, als toen gewoon beversen hin als valuta jost. Hé, wat kost de gal waar? 4 bankjes? Nee. Een stuk of, dan was een stuk als 24 beversen hin. Best rek. Oh, dat is ik net, joh. Nou ja, sommige crisis die dan is het misschien beter om gewoon harde valuta zeggen ze dan. Nou ja, we hudden pieken. Ja, Hudden hin. keihard beveren in. Ik heb een vraagje en de vraag is, zou je ook weer eens een gamevideo willen maken? Zo ja, dan een Roblox of GTA 5 video. Had je wel eens een gamevideo maken? Nou, ik weet nog wel een keer live gang ben toen mij dat inspeeltje, hoe dat ook alweer, dat vechtspeltje. Ja, ik ga hem ook al goed. Nou, Eduard had Gengeloerd, ik wil Eduard is aan het bellen. ik vreemd nog op een eind weer. Die, hè? Die toch, ja, oké. Ja, als ik een beetje naar de zin eind dan net. Ja, ze ben vrij. Zo? Ja, dat wint ze bij ons net. Een mooi hakje. Ja, dat is een mooi hokje. Ja, bij hem hing zo'n mooi hakje. Ja, klopt. Maar ze zijn er gewoon lekker vrij. Ze zitten gewoon, ze skaren gewoon op de hemel. Oké, dat kan En wel goed die zijn. die poepen ze wel eens uit. Ja, fretten ze net alles op, weet je, in je tuin? Nee,
Nee, hè? En dat gaat wel goed. Ze winnen gewoon door de sla en alles winnen ze gewoon best beginnen. Maar ik zou zeggen, daar van, ja, die beesten die treden je alles plat. Ja, dat valt echt reuze mooi. Oké, nou, goed die end, joh. Je mag binnenkort maar een keer in Del komen. Ja, jongen, we komen ook wat in de Del. kooi mag ik nog even weer ombrengen. Oh, ja, nou, kom ik goed. Nou, ze hebben die wel een op. Dat ken ik altijd. Ja, nou, dan kom ik binnenkort wel even in Del. Ik ben wel heel benieuwd. Ik wil wel even zien. En Philip ook even mij. Ja, Dus ik even zien. Die vindt het hartstikke leuk. ja ik ken me even zien hoe het Ja. nou was is. Nou, doe wel. Dan kan je hem wel even wat lekkers maken. Oeh, lekker. Uit eigen tuin. Die Argentijn. Ja, Tuurlijk, ja. Tuurlijk. Nou, best, joh. Wie praat, let alleen weg. Ja, is goed. Oké, bedankt. Hoi. Dat wie, Ja, die kan het gewoon. dat wie, Sjoerd, ja, dat was op mijn camera zetten, denk ik, of net? Dat was op mijn camera zetten. Ik denk dat je kunt nog. Ik zal even checken of we herstellen kunnen. Nou, dan mag je het maar even oplossen. Ik zal even zien hoe het oplossen kan. Ja, dat komt. Uw normale spul is nog wel in neushoorn natuurlijk. Hè? Dus wie maakt dus een beetje met B-materiaal rare op dit moment. Ja, dat is beenmateriaal. Ja. Dus ja, we hebben hier een audiobakje wat een beetje heel is natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk wel. Maar ik kan wel een screenshot sturen van hoe het er in de neushoorn uitziet. Want dat ben ik ook aan het monitoren op dit moment. Oké, ik zit even in de rotsen en die wat verder staat er idee. Oh joh, hoe kan dat nou? Gaat net goed. Ik kan ik niks delen hoor. Nee. Nee, maar dat gaat net goed, ja. Ik weet je nog wel, maar. Nou ja, hier ligt het nog wel goed, hè? Ik denk dat al de hele rotsen aan Een saffier en het achter, dus Ik denk dat rotsen wel heel goed kwam, joh. heel zo. Ja, toch wel. Ah, jongen. Het valt er wat daar. Hold up, we kennen bij. Ik doe even zo, handjes wassen, hè? Dat moet er gebeuren. Dan gaan we nog even mooi tijd voor even de handjes tussendoor wassen, hè? Dat is heel belangrijk. Nu ben je weer, nu ben je weer. Omdat ze nog, wist er weer met audio? Nee, dat nog net, maar het programma reageert. Mensen zeggen al, het is een rotzooi van trust zeker. Ah jongen, weer nog weer. Weer nog weer. Oh, hè, dat is al klaar, jongen. Maar is al klaar. Ik moet even op, ik moet even iets beëindigen, hè? Want, Maar doe maar even wat, joh. Dan zit ik even wat audio weer fixeren. Van wie Ja, ben zit nog audio we bij? erbij? Dus je hebt een dubbel Hanno. Nee, van me net. Van mij Jerry is wel goed, nou toch? Let even van je Jerry. Jerry is goed. Ben we goed te verstaan? Want, top. Ja, één wat is er wedstrijd. Van trust zeker, ja, dat zou wel zo zijn, hè? Oh, ik wil wat drinken nou, trouwens. Ik ga toch eens dan heen. Mag ik even wat voor je pakken? Ja, doe maar even zo'n trippeltje zagen. Krijg zo'n trippel, jong. Ja, ja. Ik ga de ene over de linkerbox en de andere over de rechter. Anders ik het even onpassen, want dat is inderdaad ik zo'n denkje. Oh joh, merk je uit een stereo, hè? Ja, maar je gaat zelfs in stereo. Ik is nee. Nog steeds, of nee? Ja, nog is het goed, hè? Ja, nog is het goed. Hoeveel uur per week werken jullie per week voor jullie bedrijfje? Nou, ik denk wel 50 uur. Ik denk ik nog meer, hè, wat, ja? Ja, hè? Deze week is, wat moest aan een trippel trouwens? Ja, trippeltje, jongen. Wat een duvel hier, nou toch? Een duivel. Een dubbel. Technisch, jongen Johan, is het in dubbel mono. Hey. Ja? Oeh, lekker. Lekker, ja? Hartstikke joh. Ik zal even zien of ik nog gratie prego kan even jongen. Ik heb nog een gratie prego voor die opname, Eduard, hè? Hey. Ja, dat zo? Ja, Nou, ik wie had is een dit? gratie prego opname in het Spaans voor die. Oh, dat is weer ik, ja. Ja, Mag ik die even opzieken? zie je maar op. Dan mag ik mooi aan zien laten kennen. Ja, maar ik stuur hem net via Telegram, maar even... Sammy zei je natuurlijk nog een kniele video, hè? ja, Van Stefan goed. en Kim. die komt natuurlijk weer aan het einde. Ja. Maar de gratie prego die hak nog wel ergens, maar die zie ik wel even voor die Hey, op. trouwens, dan denk je trouwens, wie een laatste hier met boxershorts kregen, hè? Comfy balls. Als die wel zo'n handen, hè? Nou, heel toevallig, Ja. de leeuwst het net. Als je het net doen. Ik zal mijn gulp in dicht doen. Oh ja, die heeft heel daar jongen hier, man. Ja. En ik ook er een besteden.
Is dat zat te zien? Ja, ik zie het. Ja. Hartstikke mooi. Comfyballs. Nou, hoe ben je met de bal? En ik mag zeggen... Ik had nooit zulke comfortabele ballen hoor. De Als met bal deze die, boxershort. Nou, dat is heel Bouke Wagenaar van Antrek Where to Perform. Ja. Zal dat blijven wezen, hier. Antrek, daar was hij in de Comfyballs bestellen. Als je nog Comfyballs zou willen, Antrek van Bouke Wagenaar, die had ze in de handel. En, we gaan net een kortingscode, maar Ja, maar hé, dan hier ja. Comfyballs, meestal de bal, die hingen er lekker bij. Hè? Als het van bal, als die gewoon lekker erbij hingen, dan mag Ja. je Comfyballs aan. En daarom zeg ik altijd maar, als het in Italië in de bergen bist, let dan goed op, vooral in de Rijn en de mist. Blow op het paard en als het net vertrouwt, dan maakt het niet uit als het over joust. Het ding vooral op paard 402, daar was het vergame ik geen problemen ha. Het gaat niet mal, de sting erom. Os flikkers oh, en kost nog erom! Grazie, prego mi despace, riphead van jou, ciao ragazzi, ciao ragazzi. Bart, kom op jong. Ja, ik moet even die vraagje beantwoorden. Prego mi despace, ciao ragazzi, ciao ragazzi. Oké, dan kom je ook even jongens. Het rijdt in Italië, maar net al te vaak. Mooi, mooi. Maar als het nog rijdt, dan is het goed raak. Met er is dan net die een groendel. weet Het ging nog glad nooit in die zin. verder en de baas is bij dat spel. Ik wil adem komen, hè? Ja, Dus mooi. de inademtechniek, hè? Ja. Dus ik moet even op adem komen nou. Dan moet eigenlijk volle meer op adem komen dan wanneer je het uitademst. Bloed dan maar beter in het eiderland. Dat is niet beter van kent, maar we haak je verstaan. Het klinkt als ik als het is een naad. I don't know, krijg dit ben graag. Lekker jongen. Nogmaals, riphead van users, heet ze dan vol mee, hè? Triple Karmeliet, jongens, proost. Oh, die Jalkenstem, die maakt me heel stik. Bouke kent vol beter, ja. Bouke Tokers. Ja, maar die mij net meer mij dan aan de Voice of Jalke, hè? Want die man die wint gewoon. Uitzending. Wat bij Bouke net met mij dan? Nou, hij mij wel een keer wat inzien, natuurlijk dat lachen, maar hij dat net wel in een wedstrijd. Bouke maar net met mij man. Bouke is uit de race. Nee, we zien, wat zeggen de mensen nou? Ja? Ik ga hier een orde Intuos trainen. Intuos? Wat is dat? Is dat van Wacom? Ja. Ik ga een Intuos. Zo. Hey, was dat In- filmpje, in- was mijn Spaanse versie ook nog op een server ha, of zo? Wat was het? Ja, doe maar. Dan moet je een Friese vlag en zien een map. Dan, Die zit op, ja, best. dan heb ik beter dwanken, maar we gaan je verstaan. Ja, even zien, joh. Toch maar net aan, joh. Is dit samen met mijn horenvideo die ik ook een speciaal voor deze jongen uitzocht ha? Ja. In de 2020 map. Zo, even nog een misschien maatje, hè? Hast Ja, u niet als spul er nog moeten eens pakken? geen Hast u nou echt van dat spul? Hè? Hast u nou echt van dat spul? Nou ja, is dit je? Ik denk dat je hier al op de del zetten haast. Dus, Doe maar eens een slokje nemen, joh. slokkie? Een slokje nemen. Een slokje van het spel? Ja, dat zei ze al, hè? Ik kan nog wel een slokje van de oorlekker spelen. Ja. Pre-workout. Als er nog meer sponsor content? Ja, ik heb nog meer sponsors content, jongens. Dit is Boerenkracht. Als het nog een keiharde exercise best, neem dan Boerenkracht. Want dat is 2 keer zo hut op. Ik had juist alleen bezocht met fietsen. Ik hier 28 kilometer per uur gemiddeld. 28 uur lang gefietst. En ik hier 28 kilometer per uur gemiddeld. Ook slecht. Dus, Jammer, hè, joh. scoop je erbij? Ja, ik kom om te kijken. Dus, ja. Doe dat zo? Jezus, Oh, wat Jezus, een wat een stof, joh. Een stofnest. Ik zou het denken, joh. Jesus Christ, dat is wel Dat een is droog. gevaarlijk, man. Was dat ha? Hier zijn mijn reacties. Hast u een reactie verwijderd, Eduard, van Ja. Timothy Tim? Vang even. Ops. Hupsakeetjes. Mijn reactie is verwijderd, zei Timothy Tim. Ik kan niks zien, Ik joh. heb niks, jongen. We kregen ook meer wat erop van wat er verwijderd werd, ja of nee. De Frieske Red Bull, Handjes. zei de heer. De Frieske Red Bull? Ja, ik denk het, ja. Oh, wat stonkt dit spul, joh. Gadverdamme, Dat hé. roept lekker, jongen. Dat wist nog wat lekker roept. Dit is net Die best. nozen steken. Ik had trouwens ook wat oors op zijn deze week, hè. Ik Wat had een dan? abonnement op zijn op ik had een edit-programma. Daar ga ik een abonnement op. Betaal ik elke week €20. Maar ik ben helemaal klaar met abonnementen, hey. Maar
Doe eens toch een abonnement, man? Ik wie is een abonnement, dan moet ik een oerabonnement op. Ik ga Spotify, ga ik op zijn het abonnement. Ja. Nou, het première abonnement zet ik dus op. Ik ga mijn internet op zijn. Dus ik heel veel dingen opzetten. Ik ga mijn energie correct weer ververst. Ik ben van de bron, zie ik eerst bij. Nou ben ik weer bij welkom energie. Zou we soms elke keer volgens mij gewoon oerstappen van energieleverancier. Want dan krijg je elke keer gewoon 12,50 euro kwarting. Nou, dat is best gek als dat net doet. Ja, ik zit dus net als kwatting, hè? Nee, dus juist als... Ik zit als een boete. Als tu net oerstapst, Oh, een boet. als tu net oerstapst, dan krijg je een boete eigenlijk van 300 euro, omdat het dom bent om bij dezelfde energiemaatschappij te blijven. Oh ja. Ik weet Dus wel- oerstappen. Oerstappen meestal als krijg je een boete. Ik weet wel hoe het komt dat Tim zijn reacties verwijderd ben, hè? Want dat doet ene Viper, die had dat verwijderd. Maar ik denk dat Viper, die kon wel eens bepaalde rechten hebben in deze groep. Ja, du hast hem. Du hast. Ja, zo, ik kan nog verwijderd. Ja, Tim, jongen, doe was net even verwijderd door Viper. Ja, Viper, die had dingen. Die zei telkens van, Tim heeft van Viper een time-out gekregen van 300 seconden. Waarom? Dat weet ik niet. Waarom Viper? Wat is dit, joh? Wat had ze het zien op Tim? Nou, dat vind ik net. net. Dan ben je net een goede moderator, ja? Nee, ik kan hem wel correct verwijderd als moderator, hè? Ja, dat ik ken ik. het natuurlijk net. Want ik kreeg heel veel mensen een time-out dit je. Wat Martijn Volberg zei, wat er nou in oerhoudt in een maand. Ja, ik ga geen idee wat oerhoudt in een maand. Pruttig. Ik had zinnenpaneel, had ik laatst gelezen litten. Maar Ik liet nou de rotzooi al hier even isoleren. we hadden wel vaker door abonnementen gewoon, hè? Ja, Bart. En toen zei ze van, oh, ik vind het wel makkelijk, want dan wordt alles voor me geregeld en dan hoef ik er nooit weer om te zien. Ja. En nu zei ze niet eens alle rotzooi op. Ja. Wat lieke wispelturig of wat dan, Nee, hè? nou, ik ben onbewust op het leven, Bart. Wat is dit nou weer? Ik ben klaar voor het bewuste leven. Eerst krijgen ze Een niet tiertje, af. nee, een tiertje, ik gewoon hield misschien. En toen En zei ze, eerst zei ze me van, oh ja, doe maar ze dom dan, abonnement is vet makkelijk. En Dat nou, zou ik wat zijn. en Ja, nou, oh ja, mijn Netflix abonnement heb ik trouwens ook downgrade. wel lekker joh, daar maak ik ook een broek van, toch? Wat is dit nou weer? Ziggo Go is ook voor... Nou, bedankt joh. Nou, Alle aan het dingen einde zal werk maar er een op beetje zezen, profijt jongen. van. Maar jongen, er was net weten, jongen. Nou, ik zeg niet steeds hoe het komt. Ik denk dat ik bewust worden ben, omdat ik ben van bank overstapt. Ik al, hè? Ja, Het wordt steeds meer. Ik ben van bank overstapt en nu kreeg ik bij die overstapservice, kreeg ik die elke incasso, kreeg ik een melding. Zo van, hey, dit is een woord van die Osco, dit is een woord van die Osco. dit is Ik ook denk een- van, Jezus. Ik dus denk, dit is ook een beetje bewustwording. Ja, Dus dit doet bewustwording met die. oh ja, blijkbaar. Ja, oké Je joh. belt me ook in trouwens. Hallo, goeiedag hem, waar is dit? Wat zei je nou? Wat zei Joke? Ik heb niet de telefoon, hè, want ik ga een beetje verdraging erop. Oh, dit is Joke, hè? Niks, want ik ben hier te Westbal. Ja. En er zit hier op het 3 op een kabel, denk ik. Of zo. Ik had helemaal geen vertrouwen op, maar laat mij dat niet gebeuren, daar kan ik helemaal niet doen. Wat. Maar Joke, Joke, jongen. Ik heb een beetje verdraging, maar dit wordt vervelend, hè. ja, maar Joke, Maar Joke, ik vind het jammer dat het gebeurd is, want ja, mijn klant vind je wel, hè. ja. Maar Joke, in juni, hè? Joke, in juni is verrieben, toch? Kan ik bij die reserveren? Ik kan niet erin van, hè. Kan ik hem reserveren in juni? Bedankt, hè. Bedankt, man. Bedankt. Reserveren? Oh. Geen praten. Troost zijn. Joke die houdt nergens om, jong, die praat gewoon terug. Eduard zit nu bij Bunk, zei ze toen. Ja, Wat dat zei ze, jongen? Dan gaan ze mijn rekening noemen. oké. Om geld op te starten. Hij gaat er vol geld. Nee, klopt, ja. Ik zit nog bij Bunk. Maar dat schijnt ik wel een heel dure bank te wijzen. Had ik nog Mike. Ja, du bent echt een beetje, du bent een hipster. Ik ben een beetje terwispelturig. Terwispelturig? Ja. Ah, vind ik wel mooi. Maar ik had een kaninevideo inmiddels ook al eerst in, maar die kaninevideo doe ik pas op het laatst, hè? Ja, En ik moet eerst even op de server, maar ik eens even scan. ja, ik ga een gratie prego in het Spaans. Oké. Ik stel even scan. En die heet, heel verrassend, Ja, grazie prego. dat minst net. Wat een spannend. Oh nee, sorry, die heet gracias de nada Maar je bent allereerst. Wat? Je bent allereerst. Maar je hou gewoon, ja, voorrang, hè, bij mij. Maar ik wel. Dat maakt niet uit. Maar je maar gewoon een groep van 3 man, dan gaat het helemaal goed. Maar dan ben je, want ik krijg een probleem. Ik krijg een probleem, dan maken we dat aan. Gewoon 3 man. Zo doen we het. Zo doen we het. Nee, maar ik kan wel, maar dan mag ik er geen bij wijzen. Dus ik kan met Joke praten.
Ja, paarden, man. Het was goed contact met hem, toch? Je mag me komen, maar behoorlijk mee te houden. Ja, we gaan niet even. Ja, we willen erbij. Oké. Hondje. Nou, Die man die belt de kust en de keur, joh. ja jongen, je houdt nooit weer op, joh. Oh, hier, dat zien we. Godverdomme, ik ben graag wakker, man. Ik ga je gewoon zelf wel een beer houden. Ik ben gewoon vlakke Bobby. Vlakke Bobby nemen ze me nou. Wat is dit? Vlakke poppy? Wat is dat, joh? Vlakke poppy? Hier maar zeker geen fjouwe gay. Wat dan? Waarom heb ik geen fjouwe gay, dan? Wat is dit, joh? Hier zit ik hier even een lekker beker, trouwens. Wat Dat dan? is goed. Wat houdt het? Laat eens zien dan. Ik denk dat dit een goede bekende van het Oentjerk is. Maar toch hier waar? Het Oentjerk, hè? Ja, Oentjerk. Nou, dit is een sjoefke. Ja, Dat is al jaren douwen alweer. goed zo, jongen. Ja, dat kan net missen. Goed zo. Dat kan net En missen. hier zit ik in voor je, op een tablet weliswaar. Oh, Nou, was toch hier waar dit is? wat is het, jongen? Een grote spels, jongen Bart. Ja. Mag ik een per intro spelen van Veskes trouwens, omdat een beetje leuk? Wat is dit, jongen? Die had een blik bier verkrommelen. Oh. Ik zeg een noemer in beeld. Prachtig, man. N26 is gratis bank. N26 is de vergezen bank. Jorre Douwes, Steven Berg en Jorre Douwes natuurlijk. Ja, die had we in mijn klas zetten heen. Ja. Ja. Dus ik wil een intro spelen, maar je wil rieden welk Veske het is. Toch? Ja, toch, Anne? Ja, ja. Oké, dan mag ik even denken, hè. Nee, sorry, ik heb het verkeerd. Nee, even verkeerd, sorry. Ik heb geen idee, jong. Dit ken ik net, hè? Wist het wel? Natuurlijk wel. Oké. Ja. Dan weer een introotje. En we zien die in de rier. Maar vrij korte vertraging van me, dus het kan gauw komen nou. Ik zie alleen nog wat dokkum is poep. Maar Schiet in de baas in het hier. nee, dat is hem net. Nee, dat is hem net. Nee. Wat zit even nog? Misschien ik een makkelijker kiezen maar nog maar te beginnen. Want dan is het weer toch vrij simpel, hè? Ja? Ja. Ja, voor die. Omdat ik weer zo vaak speel. Du speelt dat ding nooit, man. Nou, dan doen we nog wat niet. Ik heb geen idee. Oh, hier ik wel. Geen idee. Ja, we Steven zijn... Knight zit in. Nou, bijna goed, hè? Ja, Metallica, Satan. Satan zit ik mij. De duistere, de god van de onderwereld. Die zei Metallica. Nee, heel hoog denk ik. Ja, heel goed inderdaad. Battery, staat er niet in battery, dat is zo'n dingetje. Save Tonight, zit er eigenlijk de goeie in. Save Tonight inderdaad, ja. En die horen we ook al reden, ja, al lang. Ja. Al lang. Save Tonight. And fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Dit versje Ik speel pak ik heel nog vaak, even omdat ik een gewoon heel... biertje. ja, het is ten eerste een simpel versje. Heel versje is hetzelfde akkoorden heel tijd. Plus het is net zo heeg. Dit kan eigenlijk iedereen wel jongen dit. Iedereen die net heeg jongen kan dit jongen. Iedereen kan Save Tonight, want die man die had een soort van dynamiek van nou, 3 ton. De hoort ik al, en dan begint het leeg, hè? Save Tonight, mijn save thing. Eagle Eye Cherry. Eagle Eye Cherry. Eagle Eye Cherry. Oh, dan heb je nog een versje. Ik ben heel benieuwd dat mensen dit versje kennen, ja? Oeh, hier ik wel. We matten een bier, ja. It's amazing. Wat slecht spelen dit trouwens. Ja, maar de kenners die kennen het wel, hè? Mooi. Ik doe gewoon een noot, trok er heen en dan was rieden wat het is. Ik ken wel een heel bekend versje, man, want iedereen eigenlijk wel kent. Er reden iets dan doe goed ik het woord mis. een beetje En op. ik moet reden wat het is. Hey Bart. Wat is het? Nou, ik doe een heel bekend versje, maar ik doe een Noord-Noors. Ik begin gewoon Oors, met een Noord. Oké. Ja, even zien, hè. Hier komt het, hè. Nou, dit is toch simpel, hè?
Oké, misschien wel. Ik doe het precies andersom de Noorden. Maar dit is ook wel lekker, Eduard. Dus is ik mij dan. Geweldig, hè? Oh, die herkennen ze wel, denk ik. Ja, maar... Under the Bridge, zei die eigenlijk nog. Nou, dat is nog een versje, die een heel bekend versje. Ja. Maar ik doe hem, denk ik, wat oors. Ik doe hem kijk oorsom, hoop ik. Ik weet niet of ik het ken ook, maar... Kerst u dat in spiegelbeeld speel je? Ja, ik doe mijn best. Ik weet hem al. Nee, dat gaat niet goed. Oh, sorry, ja. Dit is Stairway to Heaven. Oh, net. Ja, Stefan Berger zei het echt. Ja, inderdaad. Nou, verdomme, ik kom maar in je Noord te spelen. Ja, Ik jongen. gewoon nou in je Noord speel je. Van Noord speel ik in je Noord. Ja, En dan maken we hier welk verskot is, ja? oké. Oké, goed, ja? Ja, Metallica. Ja, goed zo, ja. Oké, volgende. Ja. Even kijken, er is zo'n iconisch versje die wij hier nog in... Ja, dit is eerste ding. Ja. Nee, dat weet ik niet. Dit is... Oh, dit is Nirvana. Ja, goed Ja. zo. Ja. Weggehoord. Wat stom, hè? Dus hebben we nog meer? Oh, dit is wel mooi. Dit vind ik wel een mooi quiz. Ja, come as you are, zei Satan. Haast goed. Het scheelt maar in je Noord. Ja. Het scheelt maar in je Noord, ja. Het scheelt heel dicht maar in je Noord. Ja. Ik heb van alles mensen. In je site, terwijl ze nog net spelen haast was. Ja. Green Day. Oh ja, echt goed. Als ze net spelen? Ja, goed. Ja, ik ging Green in Day. Holland. Goed, ging in ik Holland. word het goed. Dan Stop. ken je gedachten lezen, blijkbaar. Als ik nou net speel je, wat is het noemen Ja, dan? wat is het volgende nummer? Ik speel je zelf. Maar ik speel het net. Goedenavond allemaal, als ik vrouwtje anders maar. Goeie jongen, vrouwtje. Vrouwtje, als ik nou fysiekjes. Voor kafesjes dan. Als er wel wat reden wangetjes, zei die. De mem van Eduard. Ik had trouwens bevestigd gekregen dat het net mijn mem is. Ja, maar doe best net de enige Eduard op de planeet, hè? Nee, dat is ik wel weer. Verdomme, ik denk altijd bij mezelf. Dus zet ik in je het in de 1 miljoen, wie willen oele plop? Wie wil Oele Plop? Ja, Mag die bel je of zo? Wat is die idee? ik weet het net, bel je hem op. Ja, Ja. bel me op dan. Je zegt, Oele Plop. Best jongen, XD Marco, we bel je hem toch? Wat zei het? Dan bel je hem toch? Ik stel eens je noemer überhaupt. Ik weet niet, je noemer wel. Ik ga hem mooi instien, ja. Dan bel je die man op. Mag ik hem opbellen? Ja, en vreeg dat hij ook een night dan kan. Oh ja, dat kan wel even. Want dat ken er heel goed. Dat ken ik heel goed, ja. En dan had ik een reden om te bellen. Dat is wie, ja. Eigenlijk, goh, wat had een goede ideeën, Bart. Ja, dank je. Je gaat benauwd. Want dan denkt die man echt van, wat is dit nou even voor een bliksem? Iets van 30 Seconds to Mars, ja, dat ken ik nog wel even. Maar wel even afwachten ze erop neemt, hè? Ik bedoel, die man is echt druk. Ja, die doen erin. Die zit vaak op een vrachtwagen. Ja, toch? Ja, tuurlijk. Die man is ook altijd onderwijzer, toch? Nou, ik ben altijd onderweg. Er is altijd wel iemand. Ben je wel heel haast in Dokkum? Ja, we zijn onderwijs. Je zult misschien net, maar we zitten in een soort van heel grote auto. Maar de short het net, maar we zijn onderin, ja. Ik zoiets van 30 Seconds to Mars inderdaad, ja. Ik weet niet hoe goed je 30 Seconds to Mars kennen, maar dit is een vrij obscuur nummer van 30 Seconds to Mars voor degene die... Did we create a modern myth? Did we imagine half of it? La la. Ik tekst net zo goed. Forsake yourself, save your... De helft van het vers zeg je daar ik zag. The secret is out. The secret is out. The secret is out. Goodbye. Dat is heel hetzelfde eigenlijk. Ik ken het net, ja? Bye. Nee, dat ken je toen net. Dit is echt voor de echte 30 Seconds to Mars kenners in dit bad. Ja, maar dat Goodbye. Ik heb heel veel razen. Goodbye. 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 Goodbye.
er nog wat in dit steeds. De Descendants, bliksem. Mijn eerste cd die ik ooit kocht, die van Descendants. Is dat zo? Ja. Ik ben nog steeds heel groots komen, want ik heb heel vaak van mensen van, ja, de eerste cd die ik kocht, die Smurfenhouse. Ja, dat snap ik wel. Want dat is toch echt vet. Hoe is dat verantwoord, Jimmy, toch? Want dat kan ze gewoon zeggen. Zo, mijn eerste cd wie van de Smurfenhouse, met Irene Moors. Mijn eerste cd wie van mijn gabbertje of zo. Dat was steeds ja? achterlijks. Ja. Of supergabber. Nee, supergabber weer van. Hier is van normaal, oftewel Slayer. Geweldig. Kijk het. Supergabber. Venga Boys wie mijn eerste. Zo, ik kom hier net eens kamer. Ik ken gewoon zeggen Descendant. Jongen, ik skam je me ook net, Jongen, hè? dus kamers die ideeën, man. Mijn eerste cd, en Wat ik die skam je me er net voor wie Gabbertje? supergabber. Iets met Gabbersaurus, denk ik, of zo. Nee, gewoon supergabber. Dat is wel het ergste wij. Als dan haast het is net een cd van Gabber die kocht, maar het is zo'n tredde hit, zeg maar, van Gabbersaurus of zo. Maak het me geen fuck uit, joh. Dit interesseert me geen reet. Everything Sucks Today, inderdaad. Ja. Dat is de eerste album ooit kocht, ja. The No Means. Ken je die man? Je kent die wel. Ja. Mijn eerste cd weer Rain in Blood. Die man alleen maar ze... En dat heb ik de laatste, toch, man? Oh, god. Oké, waar kan dit vestje? Dit is een heel mooi intro. Dit is echt voor een beetje voor kenners. Dit is een moeilijke niet, hè? Bart weet het net in elk geval. Wie ik nog wel. Denkst toe? Ja, wie ik nog wel. Ik weet hem al. Ken je zo wel jong? Ja, hoe heet het nog maar? Weet ik niet. Weet ik niet, joh. Dan maar de kijkers maar zeggen. Hebben een app gestuurd nou daten ug? Ik heb een app gestuurd, nou, dat... Oh, zo. Ik denk no daten. Ik denk Nee, dat er zit dit nou dat... Ik denk een dating show of zo. Ken wel. Kan wel. Sex on Fire. Nee, wie net Sex on Fire. Dat bericht werd blokt trouwens. Waarom? Ja, omdat er seks hè? is die misschien. Fire, kerst het man. Ik denk vooral Fire, hè? Ja, fire, hè? Ik ken echt net. Ah man, we schakelen wat later in. Vorige keer hebben jullie mij gefeliciteerd met mijn verjaardag. Vandaag is Retap te gips. Bij de redactie beter begint als Peter Spichtjarig. Het zou machtig zijn als ook hij een mooie felicitatie krijgt. Zo in de coronatijd is al het virtuele bezoek van harte welkom. Groet Rick. Dus we moeten even jongen voor Peter. Peter, jongens, ik had een goede reden wang, maar dan maar een jongen. Lang zal je leven, lang zal je leven, lang zal je leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Klap voor je meter, hiep de piep. Hoera! Nou, dat. Ik hoop dat het er blijft mee is. Ja, ook wensen Peter, jongen. Mooi is het best. Ik moet direct vertrouwen. Mooi live show, man. Oké, Satan 666. Satan, mooi Vol succes in de hel, hè? Mooi, dankjewel heer van de duister. Dankjewel als de baby is. Noffelijke jongen, dankjewel. Dan kreeg je jongen AC... Oh nee, sorry, ik zou net zeggen wat ik noemen. Maar je nog noemen spelen wat je maar ieder wat is. Dit is net van ACDC. Oké, jongens, ik ga nog noemen spelen van Guns N' Roses, maar ik zeg net welke. Oh, ik heb geen idee. Geen idee welke dat is. Nee. Geen idee. Steven Bergen weet alles. Ja, die weet alles. Dat is een Misschien moet ik nog muziekman. een Dat noemer is een spelen wat muziekman. Steven Bergen een keer net weet. Muziekman. Ik weet wel jullie het Steven Bergen net weet. Ja? Nou, zo weet je allemaal. Ik weet genau noemen die Steven Bergen net weet. Dat is een nummer van die Wat is het cel. van nee quiz? Nee quiz. Van noem eens die Steven Bergen net rieren kent. Oké. Ja, maar ik weet wel. Noem Ja. eens dit. Ja, maar doe hartstikke nog wat obscure nummers van diezelf, toch? Ja. Ik weet deze. Oh. This is a song. Ja, doe maar even verder. Ja, dat weet ik net. Ik weet alleen dat het zei This is a song. Voor de rest mij is het zelf weten. Wist je niet wat het Bart heel goed jongen ken? Dan mas grazie prego. Nee, dan mas gracias de nada met de sculpeen opzetten. Nee. Bart, wil je nog maar een serieus versjes, jongen? Ja? Ja, een versje was toen wel kerst. Ja. Even denken, welk versje zoest we goed kennen? Even denken, ja, wat hebben we goed mee worden? Doe ik eerst vast wel What's My Age Again, de refrein. Weet ik net. Oké, dat gaat ie, hè. Even net, ja, hoe gaat die wel?
And that's about the time she walked the... Away from me. Ja, ik weet de tekst net. Nou, dan kan je ook wel neurien. And that's about the time she walked the... Age again. What's my age again? What's my age again? Goed, hier ik weer. Ik weet het net, ik weet de tekst net. Zo. But later on the drive home, I call her mom from a payphone. I said I was the cops and your husband's in jail. The state looks down on Sodom, Sodom, what? And that's about the time she walked away. Oh nee, that's about the time the bitch hung up on me. Ja, ik weet ook dit denken. She walked away from me, toch? Ja, maar dat zullen met verschillende refreinen en coupletten maken. Ja, dat kost al, hè? Er Hetzelfde. rent altijd er ook heen, joh. Dat weet ik ook wel net. Ik moet wel eerlijk zeggen, ik zei dus van dat Descendants mijn eerste album weer, hè? Maar ik zie nog kijk op het denken. Dus ja, Ja. ik vrees me ooit wel echt weer, want... Ik moet weet eerlijk nog, zeggen, toen ik hier hou is de echt zo'n cd met Formule 1 geloen mixed met hardcore. Ja, hier, kijk, ja. Ja, Dus dat is ik wel weet bij, net wat hè? eerst kwam, hey. Wat? Ik weet net wat eerst kwam, maar ik weet als die eerst. Nee, die wie net als eerste. Nee, ik had een keer op een markt, of ik weet het misschien weet ik ook bij de V&D trouwens, had ik een bandje gekocht van June. Nou ja. June, het eerste album van June, die ging gewoon een album. Ja, Fantastisch, ja, vond ik leuk. John bleef gewoon epic, hè. Mark zei ik hou van jullie. En dan festival wil ik gewoon een uiting. Dat is gewoon een liefdesverklaring. Thunderdome, ja, Thunderdome 21, hè, die gingen we allebei. Ja, klopt, ja. Maar die green is voor. voorkant. Dat is zo weer prachtig. Ja, Thunderdome 21, maar jeetje, ik ga echt nog een tierthandel gewoon. Maar ik luister ik van alles er ook wel heen, want ik weet nog een cd van Blink-182 aan de ene kant. En dan Ja. hoor ik een ding bij een Thunderdome cd en dat maak ik net zo vol uit eigenlijk. Hé? Nee. We hebben door het Spaanse veske, zei die in. Dat is wel een goede vraag trouwens. Ja, nou, die zit op een server. Die ga ik voor die kleer zetten. Ja, door haast alles kweer zetten. Maar ik ga het net Gracias op- de nada mi disculpe, heet er. En dan mag ik dus naar de server. Weet je, een heel ingewikkeld netwerksysteem gaan we hier online. Ja. Mijn hidden sound system. Hidden sound system hier. Friske vlagga. Even shit, want... Was net toevallig even de poepen of zo? Nee. Oké. Dat had ik vorige week al die en ik doe maar 1 keer per 12 weken. Waar is de del zetten? Livestream promoten? Hm? Oh, grazie de nada mi disculpe. Ja, hier zeg ik in het Spaans, hè? Ik Zeg in het had het Italiaans is is grazie, prego, mi dispazi, Ja. ciao ragazzi. En hier is Ja. gracias de nada mi disculpa, hola chicos. Dus ja, dat had ik er dan maar Ik even maken. klap hem er even in, jong. Dat komt er, hè? Nee, wat? 2, 3, 4. Gracias de nada mi disculpe, hola chicos, hola chicos. Gracias de nada mi disculpe, hola chicos, hola chicos. Gracias de nada mi disculpe, hola chicos, hola chicos. Hier weer. Ja. Dit weer even in Bergen in Peru. Daar ben ik verleden in oktober geweest. Ja, Dus dat ik is gewoon in dacht, Peru West, hè? daar praten ze Spaans, Veel reizen dat best wel, hè? ze praten er Spaans en ik denk van ja, wie ben in de bergen? Ik moest even denken aan de bergen in Italië. Ja. Ik denk, dit moet in het grazie prego met de spatie in Italië. Ik denk dat moet in het Spaans. Nou, Leuk, ik vond het leuk. Hoe had het eronder mix trouwens? Ik dat betekent. Had het er eens losgeknipt of zo? nee, ik had het gewoon, jongen, ik kan vet goed editen, maar dat vies toen wel. Dus zei het wel in je trouwens toevallig van die hele minuut krijg ik neer waarom. Waar zei dat? Stefan Berg. Nou, ik denk dat ik deze maar één blokkeer. Nu in het Portugees zei hij. Amigos. Ik denk dat ik deze melding maar één verwijder. Ja. Dan daar dat bruin haltje, doe best in Peru West. Ja, maar daar ben ik net met bruin van, ja? Dat we in oktober al. Ja. Peru is gewoon West, hè? Dat is gewoon echt een Peruviaan. Een hele Peruviaan. Ja, joh. Zij zat er aan, Peruviaan. Ik weet nog wel, Nee. hoe is die voetbal bij PSV? Hoe heet die mannen bij? God, hoe heet die mannen bij? Weet Dat is je, een hè? voetballer. God, nou mensen help je even. Die voetballer uit Peru, bij PSV vroeger. Jari Zo'n Liedman. linksboeten of zo. Jari Liedman. Rosboeten? Ja, jaren. Ja, Liedman.
Farfan. Jefferson Farfan, jongens, ik weet het. Nadien had het jij er al meer gereden. Ja. Dan zijn ze ook uit van, het wie een Peruviaan. Ik denk, jeetje, in het Peru is een Peruviaan. Ik kreeg hier een berichtje van Annemarie van waarom komen mijn chats niet aan? Nou, dat is ook niet. Eh, Mag betaal je. Als we niet betalen, chat dan. Steun de Friese vloggen, dan komen we zo weer samen. ik zal eens zien, joh. Huh? Nou, ik had dus heel tijd dat hij zit heel tijd op Jinte de kijkers. En dat verhoort heel diep maar net. En dat klopt gewoon net. Dat klopt net, hè? Daar is ook niks van. Want ook ben ik was 26 ook van vers. Ik weet het net, joh. Foei, Ed Stefan zei het Clea bij Kim. Hier, ik nooit er ook al in. Nee, Stam. maar Stefan die vond het net leuk. Die gracias de nada mi disculpe. Nee, hè? Nee, Komt vond niet het door niks. de autotune. Hij wil zelfs zijn knieën op me afsturen. Nou, dat wist het wel. Army of Rabbits. Moet elke keer refreshen om berichten te zien. Ja, inderdaad. Ja, maar ja. dat YouTube dat doet een beetje apart, joh. Ja, YouTube is heel apart. Vind ik echt. 36 kijkers ook nog, gelijktijdige kijkers. Klopt, ik heb geen droom van je. Ik ben wel een stuk of toeren. Mist me net. Mist me net. Het is kind dat de hele wedstrijd één meisje en zo. Dus, Ja, ik ja. bedoel, ja. En ik ben wat reed om alles kind. Nou, daar klopt geen meter van bij YouTube, hè? Nee. YouTube gaat goed in een waar. Het staat nergens op. Nee, wie Jefferson Farfan bedoelde ik meestal. Jeetje man, dat wist je me toch wel. Ja, komen abonnees niet kijken? Vanuit België kijk ik echt mij, zegt Bas Ronald. Nou ja, wat leuk. Kom Internationaal, maar, in joh. België, dan ben ik op benieuwd. Ik ben vorig jaar in België geweest, hè? In Oostende. Ja. En, of Alpen. Nee, in Brugge en Oostende. Hè? Jongens in Brugge, ja, in Oostende. Ja. Hoe daar belanden binnen. Hè? Dat Alle was- 30 inwoners van de Dat is een pianoman, hè? Mhm. Die man die rong gewoon oer de piano's heen. Die man heeft 200 piano's in opslag. Ja, dat is echt Net best wel normaal. goed. Kom je ook in Ben, ja? Goed volk. Goed Oh, het volk? is goed volk. Het is goed Het volk. is goed volk. Ja, is gelukt. Wat zei je? Oh ja. Je Oh, komt niks speelt halen, eraan, je dat is komt goed. brengen. Ja, daarom, dat is altijd goed. Ja, Ja. dat is mooi. Dat ligt perfect. Nou, dan maar maar even een werkoverleg gehad, denk ik. Ja, dat lijkt me een goed plan. Ja. En dan maakt de meester maar even voor een video zetten. Dan kunnen we nog krijgt even een werkoverleg. Oh, dan mag ik even zien. Mag ik even zien, ja, wat werkoverleg hebben we daar een video voor houden. Ik ga laatst een keer heel veel video's ergens inzetten die heel lang worden. Dan ben ik altijd heel benieuwd hoeveel mensen kan daarna nog naar sjoggen, want die komen natuurlijk altijd bij weer om. Hé, dat is gewoon een zekerheid natuurlijk. De Friese vlogger komt weer om. Hij komt weer om. Wat zeg je? Oh, wat is dit trouwens? Oh, dit wordt 16 minuten. Nou, dat is altijd maar ook een aanwijs, toch? Je zit onder oren een zakkenrollerij in de metro in Napels. Oh, sorry. Ik zit in de bomlaatje. Jongens, tot straks, hè? Pilsje erbij. Ja, we pakken even wat nee bier. We gaan wel iets overleggen hier met Maurice, die even ons streamwest had. Dus, tot zo, meisken. Dat zo. Hè? Kom maar hier trainen. Dat is het. Tunneltje, er zit hier nog geen voetgangerspad weer het tunneltje. Het tunneltje is gewoon gevaar voor eigen leven. Het is gewoon rennen rond de tunnel. Dan hopen we dat er hier van achteren komt die potjager. Hoop ik. Nee, nog net. Oh, kijk op. Dit is hier. Huppakeetjes. Nou, kaartje kopen. Oh. Metro hier. Metro zijn. Ja, en dit is natuurlijk een goed maken hoor. Hè?
Alle macht wat mensen hier. Maar shit, jongen, het hele station zit vol met mensen. Ongelooflijk. Napoli is echt super populair onder mensen. Nou, trollen we nog maar even. Die vissen er hier al. Schuifel hier wat op het metrostation hier. Shit, wat een mensen. Alleraard. Beetje samen, beetje onderaan, beetje. Ja, dat is mooi hè? Alleraard, shit, al die mensen op de trap daar. Oh ja, nee, dat zullen mensen maken. Nou, Ja, maar mij zo zezen dat het druk is. ik geloof dat Napoli vrij populair is op bestemming, want er zijn een wereld mensen hier. Ja, natuurlijk. Zo. Koffer op een reg. En dan gaan we weer. Ja, je had makkelijker op een trap krijgen, hè? Ik heb automatisch, maar dat keur je. Nou, ik kan even nog niet. Dat scheelt. Dat is nog nooit aan mijn staat joh. Nee, het is gewoon niet zien toen de stap, joh. Dat schiet nogal een ding te wijzen, zien toen de stap op een dag. Nou, ik ben erbij. Oh. Ik tackle in die koffer telkens. Nou, jongens, dit is het hoofdstation van Napoli. Dat is de Piazza Garibaldi of de station Garibaldi. En ja, hier komt dus iedereen om eigenlijk. Als het naar Napoli dan is. Ja, dan komt ze wel door het vliegtuig, pak de trein. Komen ze bij station Garibaldi, jongen. Ja. Nou, dat is juist wel redelijk druk, ja. Honda Sinistra. Nou, we zullen even naar bed and breakfast gaan. Ga ik boeken via booking.com. En dat goed komen daar wat jeder te lonen met onze koffers, zodat we nog andere dingen aan kunnen worden. Nou, je mag weer omheen, hè? Ja. Je gaat eruit. We beginnen nog goed. We hebben er al trap op nou. Erin, dan hebben we genoeg die hoor. Telefoon er weer pakken. Maar ik ga deze telefoon er even bij pakken, want ik mag toch even zien waar het B&B is. Dat mag je eens bij het station zeggen. Oh god. Wat waar jongen, dat is net zo mooi waar hier zijn. Beetje griezig joh. Maar zeg even zien op mijn telefoontje waar we wezen moeten. Om eens even zitten hier. Nou ja, dat ga ik niet zien. Ik ga net in. Er zit gewoon een man daar in een kwarte broek. Dan even super stukje, dan moet ik naar bovenop zijn in de kwarte broek. We staan al op het station. Papara, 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 papara. Dat is een heel groot bastion. Wie wacht je op het trein? Dat vinden we ons afijn. Papara, papara, papara. We wachten tot de trein je komt. En dat we dan het in Oké, is dit nou te zien? Dat we dan een goede performance doen. Dan kun je maar zenden. Of een eiland in de zon, als een meeuw in de wind. Als een meeuw in de wind. Neem ik jou dan met me mee. Neem ik jou dan met me mee. Naar Londen, Parijs, Lissabon. of een eiland in de zon, als een meeuw in de wind. Als een meeuw in de wind. Nou ja, Bart die is even... Bart is even vod om wetter, maar de trein die komt er haast toe. Die komt namelijk om 0 uur. Maar ja, we gingen in wetter, dus Bart van ons, hij gauw wel even wat die ijskast heeft bij die man. Er is nood dus heen, hè. Maar de vraag is, komt hij op het tijd erom voor de trein? Want we staan nou te wachten hier, hè. Verdomme, hier zit er onder te komen. Die mat die aan, daar is om het hoekje komen hier. Pak een flesje al uit de ijskast. Uit de ijskast bij, daar ergens. We wachten op een kassa. Ja, de kassa.
Nee, dat ik zal eens zeggen, niet zomaar kennen. Maar nog wel gassen, want het is lastig vinden. Zomaar, ja. Zo zijn er ook over. Er allemaal waar. Dat komt er, hè? Maarten weer om, dus hij had het hellen. Maar de 10-0-4. Hij jongen. Wat die man die, maar die zware dingen zijn niet weg. Ja, ik ga precies hier door, hè? Ja, als kreeg die. Kreeg die. Nou, niks. 30 seconden. Niet in de hoop dat het close call. Ja. Er is gewoon heel veel dik, die hadden ook in. Die komt er gewoon een blad in rente. Hard rente, die komt er gewoon. Ga weer om, toe! Bart, die komt er nog en de trein die kan je nog stappen. Ja. Rente. Oké, jongens, erin, huppakee, huppakee, erin, huppakee. Binnen de eerste, jongens, huppakee, plakje erbij, huppakee, huppakee. Ik zit. Nou, dat is wel even tegen. Nou, doe het. Hé, Er staan heel veel mensen op het station. Ik dacht, die stuk wel ooit in de trein, maar vervolgens zit er haast net in stappen. Geef je nou wel goed de vraag? Daar ben je altijd een beetje zwetterig van. Hè? Je denkt van, nou, doe het dan wel goed. Dan horen mensen heel, als je net een groep valt, dan denk je altijd van, doe ik het nou wel goed. Dan ben je de wereld sporen hier. Hè? ja. Nou, heb ik weer. Heb ik weer. Is het goed dan? En die zitten in een gele trein, is het dan een gele lijn of zo? Ja. Moet het zo wijzen, hè? Kijk het maar hoor. Nou, een mooie sjaak, jongen. Waar je dan in? Dan gaan we direct op de verkeerde. Die hebben we direct op de verkeerde kant. Nee. Wat maakt het nou eens voor je? Je gaat er om een Vesuvius in, hè? Nee, het is al een reden trein daar, hè? Tenminste, het gaat al de reden weg. Daar maar niet. Nou, ik denk dat die daar eigenlijk al Ik denk dat we de verkeerde kant uit draaien. God, joh. Daarin. Ik wil eerst de mensen treinen die het zien komen. Dan ben ik hier wel, zeg je. Als je even is dat een mooie film, ja. Maar de beste met op weer die lijst zitten. Hè? Je weet het wel, maar de beste met op Ja, dat weet ik wel. Maar als je een vraag hebt, wie stapt dit dan? Scusi. Sorrento? Sarino. Sorry? Hoe vallen we staan? Attento. No, attento alla macchina fotografica. Allez, ci stanno guardando. Ik weet wel niet, maar misschien snap ik het dan. Een spiegel, hè? Altijd gedragen. Ci stanno guardando, adesso c'ho sentito ogni follia. Ma Wat zei het? Ja, snap ik wel. Snap ik wel, maar ik vind het wel leuk als ze heel veel moeite maken om wat nieuws te lezen. Nou, het blijkt er dus toch dat we in een verkeerde trein staan, maar net meer hebben we mazzel en zitten op eenzelfde rode lijn. Dus ik heb aan het zeggen in die oortrein stappen daar komt. Maar ja, volgens mij dit als idee dat daar dan al die toeristen niet zitten. En de vraag is dan of we er überhaupt in kennen. Ja, dat denk ik wel. Dat is druk mezelf. Ja. Het treintje is wel lekker en vol. Nou, valt dat, we kennen er nog één tegen. Wat die of niet? Dit is wat denk ik. Nou, zullen we erin kennen eerder. Het zit lekker vol hier. Oh, maar kan maar iets uit. Ah, lekker vol. Huppakkee. Wat maar we krijgen.
Is er weer? Nou, ja, lekker vol, ja. Ik zei het al. Oh, wat een nummer heb je? Maar die vrouw moet er ook bij, ja. Ik heb een fucking kant met op, man. Nee, ik niet. Ma no, non ce la facciamo, ragazzi. Ja, dit is die oude vrouw, weet ik. It's still going off Albania. Kennen het in. Maar we moeten er nog van die Japanners die drukken. Die druk Japanners. Je kant op, joh. Nee, weer aardig vol, ja. Hoe steeds in het gangpaard dan echt heel vol, hè? Dat zit helemaal vol, ja. Alleen maar mensen proberen. Ja, die worden wel bezig. Ja? Wat is hier een man naar uit? Hè? Ja. Ja, gezellig, joh. Ja. Zo vol is dit, hè? Dan gaat het over hier. Wat dan maar? Oh. Moet je het over hier, maar dan? Nou, we gaan binnen net voort, staat er ook eens dit. Dan kun je eigenlijk maar eens nog maar in, joh. Sla mij wel, joh. Nou, je doet dat echt, denk ik. Ja, ja. Oh, ondertussen. Ja. Dat hebben we goed, ja. Dat hebben we goed, ja. Ja, deze, joh. Ik steek neus hier rond. Daar zit ik hier achter, joh. Ja, dat was man. Ja? Nou, Samen. ja, die vrouw die zei al dat ik miljardendaken per jaar van de hassels drukte. Maar die zei, hè. Die vrouw had de meeste rondberen. Welke vrouw? In huis mee. Met zijn oorstellen, hè. Ja, een beetje. Oh. Stop, man. Stop. Hey. Stop. He was doing nothing. He's vaping. Hey, out. He's sleeping. Stop. Vaping. Stop. Stop. Hey! Stop. Stop! Stop! Stop. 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 No. Finish. Stop. No. No. Stop. No fighting. Ja, ik zie het taxi. Gezellige boel, jongen, in de trein, jongen. Dikke houwerij hier. Sorry? The movie, ja. Huh? Eén keer in filmen. Ja? Stanno venendo i poliziotti! Moet met zo'n tanken, hè? Evviva! Stanno venendo i poliziotti! Maar ik heb er net foto van. Ik vind dat er een ander is, ja. Ja, bij die vrouw, hè, die Romein, die lekker vrees, hè? Dus je komt er nog die vrouw die binnen er ook nog trouwens, die staat erachter. Ah, hai visto Luca? Oh, die zit hier ook in. Visto? Wat? You understand? You remember? Ja. Ah, fratello, come si dice? Gianturco? Ja. We... Situation? Ja. Zo politie. Successo? Ja. È un calcio marino. Oh, nog een? Hè? Misschien wel de meeste die man in de trein moet werken en dan staan we de hele tijd te wachten. Dus de trein weer verder gaat. We willen carabinieri weer erbij. Dus het is even, ja, hoe wachten. We staan nu al 2 minuten stil, denk ik. Maar gaan ze nou door maar die trein? Gaan ze nou verder, ja of nee? Ja, dat warmgang krijgt dicht en we kunnen al wel rijden, ja. Maar hij hebben wel een hoere bliksem op mijn mobiel, ja. Nee, guys. Ja, nou sta ik hier, dat werk straks bij de hoofd, hè. Ja, wat erop aan? Ik hou mijn mobiel bij. Ja, rugzak. Zo, dan kan ik hem zo wel
alles wat erin zit, dat mag je. Ja, daar heb ik ook met mijn rug thuis hoor. Ik heb er ook niks van waarde in, dus dan op zich mogen ze me wel open doen. Ja, daar mag ik wel om denken, ja, want ik moet ook even wat veiliger reizen. Ik haal hier van die Easter eggs als het ware. Met heel Daar ben je weer. Ja, Bart is naar de wc. Al weg? Zit weer op de wc, joh, net? Ik kom maar 1 keer in 12 weken naar de wc, joh. Jezus, man. Moment. Op de wc, hè? Nou ja, dat weer dus Napels, hè? Wat zeker, man. Ja, en uiteindelijk dachten we dus dat die vrouw, die had je misschien wel steens, jongen, daar praten toen mij op perron, dat ze eigenlijk op uw versionen hier. Want ze vregen om een sigaretje, nou, een sigaretje, dom wij eruit pakken natuurlijk, en die vrouw, ja, dacht van, hé, want er een sigaretje bij pakt, dan had er daar waarschijnlijk wel meer, alleen nog als sigaretjes daar. Dat is toch bezig worden daar, hè? Dus waarom heb je oorwarmers op? Nou jongen, een kaptelefoon, hè? Hey, welke hier komt toe, jong? Dus ja, Hoppa! dat is het, hè? Geen licht op het toilet, nee, het lag er nog weer on. Is continu op het toilet, hè? Een beetje stroom, joh. Dit is gewoon vanuit het toilet. Live vanuit het toilet. Oh. Bart doet mij alcohol, ik doe mij nutten. Du bist de handelt iets maar minuten? Ja, nuttensap. Lekker, hè? Hoe gaat het met Hans? Hans. Waar is Hans? Hebben we echo? Hebben we echo is de serveerde, dat ken je toch? Hebben we echo? Ja, du hast den geloerd ondenkbaar, ne? Echo? Ja, maar du hast den geloerd net op die laptop. Oh, ja. Ik heb hem. Ja. Heel het echo. Zo wat? Ik denk het. Hallo? Dit is Hallo? beter. Ja, dat is beter. Hey! Nee, we hebben geen echo. Hallo! Oké. Ja. Ben jij het wel ergens? Ja, Waar jij het dan? bij mij denk ik. Hoe kan dat? Ik ga hem uit. Is het uit? Ja, ik heb hem heel zacht, maar doe raast zo bot, jongen. Dat. Nou, dat komt gewoon erheen. Woe! Maakt alleen niks uit. Ja, kan ik wel. Nee, hè? Woe! Dat is bij jezelf, jongen. Nee. Jawel. Oh, Jawel! Zie je? Ik heb het echt. Ja, Loet, natuurlijk. Nou ja, dat is prachtig. Mooi Napels, hè? Wie is er nou, Bart? Ik weet het nog wel, ja. Oké, nou, dat wist Maar ik zei nog, Cindy, van, du mag net met die domme wieven praten. Dat was toen, jong. Dat was toen. Maar bij die komen, hè? Want die wie een lieke obscuur als wat. Maar bij die komen, dan kan een bekje aan horen, hè? Dat komt bij die. Oppakken, jongen. Ik ga genoeg van die hoorn, joh. Kijk, een half van die jongen, hè? Ik sla die aan op mijn hassen, maar dit is Ik zet die aan het uitbazen, ja. Hey, nog niet eens aan het ding, hè? Ik zet die uit. Nog één keer, hè? Eén keer, Zo'n hè? klein stukje, hè? Ik zit er zo bij, hè? Helemaal niet meer! Ja? Wat zeker, jongen. Hey, dat bestaat van mij. Ja. Doe best aan van mij. Zo, hier. Het zit nou nog 0-0, jongen, hey. De brilstand? Ja, nou, weet ik niet. Dat is een rare bril op. Dat dit een brilstand bij die is. Triple brilstand. Ja, leuk. We kennen ook wel een vechtje. Misschien vind je mensen dat wel leuk. Misschien wel goed voor kijk zijn, een vechtje. Nou, ik weet nog een keer, toen hier weer een vrijgezelfeest van een niet nader te noemen maat van u. Ja. En toen leek het een goed idee om eens even een beetje te stoeien met die jongen. Oh ja, maar de vrijgezel in kwestie. In het busje naar Husta. Ja. Dus die man die moest dus naar Husta brengen, die taxibus regelen. Om een uur te rijden s'nachts vanuit Greens. Ja. Die man die hier al uren wachtte. Ja. Toen kwam Eduard en ik een keer opdagen. De rest van de groep wien we kwijt. Die kwam nog een uur later. Dus die man die hierde hel in de beurlig. Vervolgens rieden we naar Husta. Hing het erin met zijn bek uit het Rutwij. Die hele bus onder te kotsen. Je mag zelf voorstellen, hè? 130 uur de snelweg hinnen. En dan een boet dat kotsen met een flinke straal. Nou, dat is een hele ziekkant zit eronder. Ondertussen in de bus dacht Eduard, het is wel leuk. Nou ja, leuk weet ik niet, hè? Maar hier weer wat ontvechten met de vrijgezel in kwestie. Ze squannen elkaar het van de beulen gaan ze alleen er in die bus te rommelen. En dan horen hier weer de taxichauffeur aan het uitvlokken omdat hij net terrorrieden wordt of zoiets. Dat is ongeveer even wat zijn idee van vechten. Dat doe wel een mooi neet vrijgezelfeestje. Ja. Ja, weer leuk. Vechten.
Vechten, huppakee in de bus, in die taxibus. Dat is heel mooi. Ja, Nou, en vervolgens, het mooie wie nog, het Gizard-maal, hij had ik net eerst naar huis gebracht. We staan hem jaans om 6 uur, op snijdt hem Janne staan wie, of wie, Eduard en ik dan, in Hutte Griep. Siels alleen. Moesten we een oren taxi bellen om u naar huis te brengen. Nou, mooi dat jong. Gaan we mooi regelen. Ik vond het grappig, want diezelfde vrijgezel in kwestie. Ik vond laatst nog een foto. En dan kreeg je in Google kreeg je altijd even zo'n oerzegje. Zo van, oh, die is in mei 2018 of 2017. En dan zei ik een foto van de vrijgezel in kwestie. En die stuurde ik naar zijn vriendin daar. En die zei het je mee, hè? Die zei het je mee van, Ja. oh ja, dit herinner ik me nog wel. Dat was de eerste keer dat diezelfde vrijgezel zich een keer ziek meldt hier op het werk. Dan wil je toen naar je Greensta wezen, wie je dan een pak te keren. Voor de rest, ja, zeker hebben we dat niet aan. Maar, Nee, hij heeft er een filmpje van. Nou ja, we hebben wel een filmpje van de orenvrijgezel die het een keer bij week mijn vrijgezellenfeest horen hebben. Ja, Dat mag maar net zien letten, man. dat werd net waardeerd, denk ik. Dat wordt net waardeerd dat die, nee. Hé, jongen, dat mij net, hè? Van de AVG. AVG-wet, Ja, hè? oké, probleem met Aardappels, Kappelhof. groente, vleeswet. Dat mij net, Kappel af, joh. en dan wist het wel. Komt kappel over de hoorn en die houdt je op het bek. Wat drinken jullie nu voor lekkers? Ja, ik zit nog een duvel. Doe ik al? Ja. Ja. Ik zal er een voorhouden, Dat joh. was hier, maak je een screenshot, meestal. Dit is wel heel mooi, dit. Maak je een screenshot en stuur je naar huis. Ja, want ik ken het zelfs net. En je zei het 0-0-0-0-0-2. Had ik wat mist. Dus je strijpunten voor en Is hier. er 3 punten voor, joh? Waarom dat? Ja, wie ga ik net? Moest ik een paar punten halen? Ja, dan ben ik een Oké, punten. nou dan kreeg je toch niet een keer... Ik weet niet wat er gebeurd is, niet een keer, maar... Dus het is niet een keer voor, met zo'n punten. Niks een pier weg. Score. Ja, ik maar het hier een keer omzetten. Dat is die telt al, dan is het voorbij. Nou, best Als genoeg, ik joh. een channel dat ken. De klok. Als ik eens een omzetten, dan gaat die van me. Get er nou? Telt er? Dan is Ja, het het op wordt nul. even voordat het binnenkomt, joh. Nou, is dit nou op 0. Ik zal even de klok instellen. Hoe lang hebben we nog live? 20 minuten? Hè? 20 minuten? We hebben nog 20 minuten live? Ja, ik moet deze kant uitslaan. Zo. Auw, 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 auw. En dan mag ik zelf maar een voetstekker zetten. Man. Zo. Auw. Ja. Mag ik nog 20 minuten zetten, zo? Was van de andere kant slaan, Eduard. Doe Oh. best een spiegelbeeld. Dus ik doe zo. Oh! Ja, zoiets. Ja, ik het heel goed is. Ik het heel best. Oké, countdown, jong, toe. Ga eens met het ding. Hard tellen. Wat telt er hard, denk? Hij telt er nou. Ja, hij telt er al in die dingje. Ja, dit had een Dit mooi, klopt net. mooi verpest, zo. Mooi. Ja, ik had het mooi verpest inderdaad dit jaar. Doe maar even, doe eerst op 0. Zie je eerst op, toch? Ja. Hoor er nog maar ding. Hey. 100. Het zit op 100 nou. Ja, maar ik score een beestje, joh. Doe je eens nou op 20, zetten we hem in, zo, huppakee, de gaat hij. En hard tellen. Zo? Dus is op 100. Oh, dus is het echt flink voor, hè? Nou, dan mag ik even, hoe kan ik nog punten weer winnen? Weet ik net, joh. Misschien maar een mooi videootje. Napels weg of zo? Nee, ik weet niet wat het haast. Ik ga nog wel een video. Vond je het leuk, Napels? Ik vond het leuk, Napels, dan kan meer Napels, hè? Op mat. Ja, hoeveel Napels hast du wel net, joh? Ik gooi er wel even in, joh. Stem wat, dit is ook wel in. Ik weet niet wat het is, maar ik gooi het er even in. Ja, daar komt hij. Daar komt hij, hoor. Wat hoort er bij het starten? Wat doen die meisken? Die mee... Kijk, maakt niet uit, maakt niet uit. Wow, what the fuck? Wat is het, joh? Wat maak jij mij? Wie is dit, hè? Ik weet niet. Ik zal even zien, ik zal er een tik op jou houden. Ja, ik ga er een tik op jou. Wat verdorie zit. Ja! In dit. Wie van jullie twee is het best een ICT-gerelateerde activiteit? Wauw, dat is een mooie specifieke vraag dit. Maar Ik denk ik dan, hè. Ja, dat bist toe. Dus du wist wel punten, Bart. Jeet! Domme. Du wist wel punten. Ik moet even de punten bij wie houden nou. Want je hebt nou hut het idee. Wat bist toe? Home? Du bist home, denk ik? Ja, nou, home. 1200 punten. Wow. Dus 1200 punten. Je hebt nou hut. Krijg je zoveel punten voor, joh?
Nou, best genoeg. Maar ik wil wel zeggen, du drinkt de laatste tijd net zo heel hard maar het bier. Dat gaat die punten kosten, joh. Ik wil een het front, kosten, maar frontload. ik ring gewoon in. Ik wil frontload. Zo, heb ik hij. Ik sta wel achter. Maar ik ga nog, nou ja, dikke haast 18 minuten nog wat in te halen. Nou, kom op. Wat ik wel? Wat ik wel een punt te halen? Ja, dat mag zelf verzinnen. Wees wat ik wel een punt te halen. Help me. Ik sta achter. Come on. Come on. Ik was in mijn Wat ik wel nog een punt te halen, meestal. Toe, zeg eens even. De vraag die in waar wonen de toppendansers? Waar de fuck ben de toppendansers, joh? Ik kreeg wel een berichtje binnen hier. Als ik een bericht toon, dan krijg ik punten, denk ik. Elke bericht krijg ik 50 punten. Oké, best. Nou, ik- Eduard kreeg per bericht 50 punten. Dus wil je met Eduard wint, bericht sturen. Hoe zag dit zo niet eens op 150? Hoe hut gaat dit, hé? Ja, jongen, dit is een punttelling in het hutje. Alice Cooper, busje van de baas. Mooi vestje. Guess die wel? Ja, tuurlijk niet hoor. Nou, doe maar. Zo, ja, dan moet je had een screenshot maken, zo. Maar dan zien we eruit als, ik weet net wat dit is. Oh, prachtig hadden. Een Spaceman en een... Spaceman. en een soort... I wanted you to come into Spaceman. Ja, zo Hersela had die een Cowboy Henk. Cowboy Henk, hè, dat ben ik toen West. ja. Met de man van Cowboy Henk. Daar ben ik dus thuis West. Ik weet dat diegene nog zit te zien, maar je krijgt 50 punten voor. Ken je het even vragen uit een van uw laatste knievel? Dat ze nog via Jim uw berichten kennen. Ja. Oh. Meestal we hadden nog een kanien in de handel. Nog één? We hadden één kanien in de handel. De rest is al fot. Heb ik een foto van het kanien? Stefan stuurde een foto van het kanien. We willen het kanien zien. Dan kunnen we zeggen van, ja, dit kanien. Zeg, ik zit nog niet op 1200, het is ook gelijk, joh. Nou, dat gaat hut, Ja, joh. dan kunnen we aan panels, hè? Kunnen we aan panels, Bart? Dan best in 12 minuten best wel gewoon bijkam. Nou, dat is ook wel raar, joh. Ja, jongen, deze punttelling is mooi, hè? Oh. Ja, joh. Gewoon in de ruit halen, zo. Oh nee, dat is wat over. Sorry, doe je het verkeerde. Deze. Heb ik er een eruit? Hey, het is nog steeds hetzelfde. Hey, apart. Nou, huppakee, nog steeds hetzelfde. Kijk, voetbal, joh. Prachtig. Hey, Had je al een foto van het kanien nog net? Hier zei die in. Die had hier een bier of zo. Oh, dat is wel mooi trouwens. Mooi, lijkt wel iets van Bring Me The Horizon. Let's zien. Nou, dat is een soort van bier. Let's zien. Dit is een soort van bier. Let's zien. Oh ja. Ja, wij punten erbij, jongens. Nederland had gescoord. Ja, mooi. Bihar. Away scoren, huppakee. 12-50, jongens. Daar ben ik. Ik ben snel. Ik sta voor, Bart. Doe best nou de challenge doen. Was nou erbij wijzen, joh. Nou, ik heb nog wel een punten verzameld, denk je. Toppendansers binnen Harlingers. Ik zal even wat pakken. De middelste. Zo de middelste kanien. Die is nog een keer. Wat maar dat ding kost je? Wat maar deze kanien kost je? Dan geef hem file. Ik heb het kanien echt verloten. Verloten, nou, dit wel een beetje. Nou, Dan ik mag we net. heb het kanien als prijs voor, ja. Zij voor het meest nog net. Dat is net die beesten zijn. 10 euro. Oh, ik heb wat 10 euro trouwens. 10 euro. Nou, dat gaat die hoor. Voor een lekker Lees stuk. mijn reactie, Eduard, dan win je, zei Viper. Eduard? De Frieske vlogger, Kappelhof, rijdt en schakelt, Uber, super uppercut geven. Eduard. Een kanien, een lekker stukje kanienvlees voor 10 euro is net duur. Nou, wij 50 punten voor Virginia, joh. 50 punten naast erbij. Nou, ik wil ook wat punten verzinnen, maar dan had ik die hulp wel bij nodig. Want Ja. ik ga nog een filmpje klaarzetten. Ja. Nou, ja, wat mensen vragen is wel vaak van wat betekent dit? Oh, ja. Hè? Dit is dan nu eens bedrijf. Ja. En dan zeggen ze van, nou ja, wat betekent dit? Maar om dat echt goed uit te lezen, het is Deens. Ja. Ben ik even naar Denemarken geweest. Doe best in Denemarken daar geweest gewoon, hè? Ja. Doe best examen. Omdat, Doe best als het- examen Als oeral. dat filmpje al, of sting nog steeds een beetje zo van... Ja, ik ga hem nog lang net. Waar is het mee? Oh, is het op een server set dan net? Ja, ik ben de Frieske Vlogger 2020. Eduard iPod of de WhatsApp video? WhatsApp video. Van Joert? De WhatsApp video van Joert? Ja. Ja, wat hoor zeg, maar... nou jongen, daar komt hij. Daar komt hij hoor. Zo, heel veel mensen die vragen ons altijd van nou, waar komt die naam vandaan en hoe spreek je het uit? Dus ik ben even naar Denemarken gereden en heb ik 2 Deense mensen opgepikt. En die gaan jullie even uitleggen hoe je Hattig krullen uitspreekt. Nou, let op hoor. Het akrulla. And what does it mean? It means head and curls. So, one more time, it's Het akrulla. het krullen. Het is Yeah. niet zo moeilijk, dus voortaan
Kijk deze video als je het niet meer weet. Ja? Dankjewel. Nou, zo. Dat heb ik weer oplost. We wisten zelf niet eens hoe we zijn naam uitspreken moesten. En toevallig, dat wil ik al even zeggen trouwens. Ik kwam hier, Ja. kwam ik een Deentje in een, net na te noemen, etablissement hier in Joutwerk, illegaal, wat doen biers hier. Kent je wel, hè? Dat is van illegale kroegjes, dat is wel geen 40 heel nog hoogtijdagen. Doe best naar een illegale kroeg, West. Had Is je elke kroeg net op dit moment een illegale kroeg? Maar je punten scoren, want er is nog voor, maar je punten scoren. Het is namelijk zo, die jongen, die kwam uit Denemarken, die is hier een keer naar Sci-Fi daar West. Hij misschien wel eens verjeerd, festival in de Groene Ster, hartstikke leuk. Al even in 2015 hier West. In 2016 en waarom kwam hij, zei ik vind het zo'n fantastische ster, Denemarken vind ik niks hoor. Ik ging naar de auto, vind ik fantastisch, dus die werken hier ergens in niet naar te noemen een etablissement hier. En hier wil ik een tatoeage, ja, zo op zijn jerm eerst eigenlijk binnenkomt, weet ik volle weer 048 wist hoor, net nummers, hartstikke leuk, wist hoor, de belde niet met mijn fast line, maar goed, net nummers zijn nog hartstikke cool. 048 zo, op zijn jerm, hoog zo, 048. Nou, ik denk hartstikke leuk. En hier zei ik van, ja, toen was je van die putdeksels hier in de auto, daar zit dan de Aldehoven op. Het liep hem hartstikke leuk om dan zo'n Aldehoven met verven te besmeuren. En dat dan op een t-shirt was. Van, had ik heel mooi blauwdruk van een Aldehoven op t-shirt. Nou, hartstikke leuk. Maar toen zei ik tegen hem van ja, hartstikke leuk jongen, een t-shirt. Maar een t-shirt is net zo permanent. Hè? Toen moest dan een tatoeage van 048 op die arm zo. Hè? Maar ik zei, waarom gist net mijn gasbrander die putdeksel verhitten? Echt een goed idee. En gist dan vervolgens met een beul erop lezen, zodat een mooi perfecte Aldehoven komt die een lief gewoon inbrand hast. Kijk, Echt die top kei. idee. Nou, dat lijkt me een leuk idee. Ik denk, als het een echte auto bent, dan gist mijn gasbrander naar een putdeksel daar. Dat ding een olie in de auto. Verhitten en erop lezen. Hey. Beste idee ooit. Ja, toch? Ja. Is het goed, man? Ik denk een soort Leeuwarder-ontgroening. Ja, een Leeuwarder-ontgroening. Een echte Leeuwarder-ontgroening. Ja. Nou, ik vind wel dat ik je punten voor verdienen had. 250. Huppakee. Dat is niks, joh. Doe best maar Rian met je eigen punten. ja. Ik kreeg een eentje. Ja. Ik ben fucking dus huil dan naar Denemarken te gaan, hè? Ja. Om mensen te ontvoeren in mijn zwier obscuur buske. Sorry. Om ze de hartig het te krullen, zei ze te litten. Sorry. Daar kreeg ik 1 punt voor. Sorry, haast 2 punten bikker, joh. Brandmerken dus. Nou, inderdaad. Ik ben net, maar doe vertel eens gewoon een verhaal en daar kreeg je meer punten voor. Maar toen was nog echt even bijzetten, want toen had nog een dikke 10 minuten om even langs zij te komen. Ik weet het net, jong. Ik neem je dingen op in boetenloon voor die, wist wel. Misschien was je handen een schemaatje. Ik vertaal nummers voor die. Ik vertaal het nummer Grazie Prego met die spatie in het Spaans. Dat neem ik op in de Peruaanse bergen. Daar maak ik een video van. Dat zet ik op een maat. Dat jouwe kon die. Daarnaast maak ik nog een video in Denemarken om mensen het te krullen uitspraak te litten. En ik kreeg dit matig gewoon op punten. Ik vind dat helemaal niks, joh. Is nou tevreden? Ja, Bart wint als hij het konijntje ophaalt voor zijn liefie, zei die heren. Ja, maar zie wel geen kaninen ha. Wie had je dan peken of gewoon? Ik vind dat Bart zoveel bier moet drinken dat hij nog rodere wangen krijgt als Eduard. Dan wint Bart. Ja, ik heb wel heel rare wangskind. Hey. Ja, maar doe ja, joh. Dat zei mijn vriendin, ik was Jimmy. Dan zei ze, dan komen ze tussen en dan had ze een lietse eetje, een lietse wetterige eetjes voor die drankeetjes. Precies. Ik had te snel drankeetjes. Domme, rare wang, hey. Rare wang, drankegen. Klinkt goed. Ja, klinkt echt goed. Maar die vriendin wordt dus geen kanien, nog steeds net. Was net. Doe beziek erom te praten. Elke week weg. Dat is er alles zo'n ding. Dan zei ik van, jong. Stefan en Kim die matten van, oh jongens, dat kanien dat ken daar net bluwen. Nee. Zo van, alsjeblieft adopteren. En Wees nog een punt nog kwijtrekken, omdat het net slag is. Oh, ik zeg ja. Ik daal weer. Dat ken dus ik. Ja, dat ken ik, ja. Dat is een heel aparte telling. Het. Dat is een peer weer, joh. Sterker nog, doe straks nog meer. Get nog hut. Waarom? Get nog niet gehut, joh. Waarom daalt Get nog niet gehut, joh. Wat verdorie, jij. Du was echt heel wat zaken. Ik weet net, doe praat moeten wij. Ik weet net. Du was echt een bizetter nou. Meestal vraag je van waar staat de categorieën voor op een flesje bier? Categorie 1, 2, 3 of S? Categorie S is speciaal bier. Categorie 2 is pils. Ja? Ja. Nou, punten voor die. Punten voor mij, hè? Ik zie niet meer op... Ja, of doe ik eerst er al? Of die punten bij die er al? Nee, dat vind ik, dat is gewoon, dat slaat nergens op. Ik verlies punten op mijn video's, omdat ik net net... 4000 punten, jongen. Dit is echt nou, dat is heel belangrijk in deze show. Ongelooflijk, man.
Wat kan het verkeren? Ja, het kan verkeer in deze spelshow. Ja, Hè? ongelooflijk. 8 minuten, jongen, hij om langs zij te komen. Nee, ik weet het net, joh. Nee? Nee, Misschien was het een heel mooi verhaal vertellen of zo. Verhaal. Ja, maar ik had mijn verhaal al verteld. En we horen ook graag ook nog hoe, wat, waar, wanneer we iedereen in het echt gaan ontmoeten. Als Oh er ja, nou, dat als er nou iets moet ik wel, regels ja. en iets vertelt door wat we nou in het echt dwang en waar we dan ontmoeten, Ja? nou dan best een man. Nou, ik weet nog net wanneer. Maar ik denk sowieso in Ljout. Oké, nou dat is een punt. Dat is een punt misschien. En... De locatie bekend. De locatie bekend, meisken. Ja, nou ja, redelijk wel. Ljout is vrij groot. Locatie bekend. Centrum Ljout. Is de locatie bekend, joh? Huppakee, ze heeft 3000. Centrum zelfs. Oeh, godskes. Nou, Ja, dan wat even punt, bij Centrum Ljout. Punt. En ik denk dan na de simmervakantie. Oeh, god, ik al een tiert. Ja. Ja. En... zeg best maar, haast. na Best de haast. coronatiert. Ja. En dan mij wat artiesten zoals... Oeh, artiesten. Artiesten. Eduard Rekker. Artiesten. Poeh. Misschien kunnen we Emiel nog een verlenen. Emiel, oh god, Emiel, nou, als Emiel zei, dan gaat het heel hard bij de score, hè? Of Misschien, ik ga heel vaak in de chats Oele Plop. Oele Plop, ja, dat is goed. Nee, daar gaat achteruit. Nee, sorry, Nee? het is weer op jou en jongen. Het is nou Hier bijna, hè? Ja, wie is de haast? Nee. Kijk, nog meer artiesten. Emiel, Oele Plop. Hier verder Michael Jackson. Gewoon Bram. Gewoon Bram. Oeh, die had alleen een vlag zetten, dan kun je natuurlijk. Ja, die had er ook bij. Nou, dat is gelijk. We staan op gelijke hoogte. Nou, dan doen we dat. Zo. Nou. Gewoon Bram. It's a tie. En Emiel in Ljout. En wanneer weet ik net. Michael Jackson zei die, maar die is al... Nou, als we die nou ergens op een podium helden. Oh, daar zei die in. Dat vind ik wel mooi. Ja. Panadero. Oh, Danny Panadero. Nou, die man we toch redelijk kennen, toch? Als die net komt, dan kunnen we echt helemaal niks Ik regelen. vind inderdaad Danny Panadero, Salenskaaf. Ja. Oh, Salenskaaf. Dat is echt een mooie, hey. Salenskaaf. Danny Panadero in Salenskaaf. We gaan net streamen, we gaan wel lekker soep maken halen. Ja. Knien mij. Knien nek mij? Nee, weet ik niet. Nou ja, die voor 10 euro die nog verkocht wordt. Ja, maar dan is het al een groot beest, hé. Nee, de vakantie. Als het jongen die beest en groeien. Nee. Nou, ik wel. Ik zie elke week in die video's. Ja, dat is weer. We gaan naar de video zien, hè? Op 4 minuten, dan krijg je hem de kleine video, meestal. Ja. Nou, het is een gelijk spel dan. Mooi. Ja. It's a tie. It's a tie. Dat wil zeggen zo in Engeland. It's a tie. Schaal en schaap in het centrum. Daar hier Kim en ik uw trouwfeest. Nou, hey. De grootste fans van de show gingen daar hun trouwfeest. Dat meest niet, Wat ja. kunnen we nou nog meer doen voor Kim en Stefan? Ja. We waren zo vol van hun dingen in deze show. Ja, meer dan dit kunnen we net doen. Het is ongelooflijk. Bart, jongen heren. Wanted for kidnapping, heren. Wat is het Bart, dan? best erbij. Wat is het? Wat is het? Ik zie nog niks, hè? Nee, kom wel. Oh, wat is dit, joh? Ja, eigenlijk wel een voor idioot, joh. Ik denk ja, wie gaan Saal Skaaf? Doe kerst die jongen. Ik wil voor met een bekende van meestal met hoe werken hast. Saal Skaaf? Ja. Van meestal waar ik werkt, hè? Ja, die Bobby of zo, hoe die monniken waar die de boel runt. Waarom denkst du dat? Dat denk ik gewoon. Ik kan denken. Great minds think alike, dus ik ga waarschijnlijk aanzien die hetzelfde denkt. Ja, misschien ik zal Bobby wel eens vragen, joh. Ik ken die helemaal net, maar... Bobby. Bobby, maar het hier. Ja, maar ja, Bobby wordt hier, ja. Bobby, maar het hier. Ja. Zul je nou een winnaar komen? Of kan je nou een winnaar krijgen? Nee, dan moeten we nog panels nemen. Nou ja, dat moet eigenlijk, ja. Op wat voor moment hadden jullie het punt... Oh, Lampje, die had al de inhoudelijke vragen. Hè? Ja, die wil wat meer weten, Op hè? wat voor moment hadden jullie het punt bereikt dat jullie dachten vanaf dit moment gaat ons bedrijfje ook daadwerkelijk werken? Een succes worden? Nou, ik vind het een goede vraag. Hè? Ik vind het een heel mooie vraag dit. Maar wat is succes, hè? Ik zou zeggen, vanaf het moment dat... je maar Sabacien, we zijn samengegaan met het bedrijf. In 2013 ben we naar Italië geweest. Hebben we zijn van, hey, we kunnen samenwerken. Toen ben we samen gegaan, hier we allebei naar onze eigen freelance klussen. Ik denk vanaf het moment dat we beide zijn van, hey, ik hoef er net een beetje te werken. Oh ja. Doe hoeft er net een beetje te werken. Nou hebben we gewoon een bedrijf. Wat gewoon, we hebben gewoon alleen voor het bedrijf hoeven te werken. Ja.
En dat is het moment West. En wanneer dat nou precies West had, wanneer welke hier stil West werd. Ja, dat weet ik niet meer. Maar wie 20 freelancen trekken, ik allebei denk natuurlijk gewoon 20, prutten, hè? Hè? Wie freelancen allebei een heel prutten. Ja, in het begin hadden we heel veel. Tjoh, de eerste keer dat we van mij draait ha. Ik heb wel even omzien in Moneybird, maar het eerste keer dat we van mij begonnen binnen, nou dan hebben we misschien een omzet van 10.000 of zo. En dan mag dan deel trottoir en dan mag de belasting Ja. nog al. Nou, inderdaad. En dat in hier. Dat is net levensvatbaar. Zo die janken, man. En Crea Bekend staat, jullie hebben onze nummers zien te zijn de tijd door uitnodiging wel verscheiden. Ja, maar dan doen we kan beter nog een keer, als het bijna dan zo'n 4 is, een maandje of zo van tevoren. Ja, ik wel een keer live. Dan gaan we even een keer live. Ja. En dan kunnen we even Dan wat horen jullie- gegevens verzamelen van mensen die, Ja. hè, die denken van vet man, daar word ik bij wijzen. Ja, dat klopt. Klopt. Zal ik over dat doen? Zal ik je het doen? Zal je het doen? Ja. Zal je het doen? Toch? Ja. Helemaal eens. Want dan, Eh, ja, dat is wel leuk. maar- Ik vind het wel leuk dat iedereen die shirt trek bier is, weet je wel? Ja. Maar ik vond het wel een interessante vraag, heel Lampje. Bedankt voor deze vraag, want we hadden er eigenlijk inderdaad net zo vol, maar we hebben gewoon echt best wel een goed bedrijf opgebouwd met z'n beiden. Volgens mij zitten we nu in het 2013, dus dan besteden we dit hier zo hier. Ja. Dus ja, echt wel voor mijn idee, gewoon echt wel een heel goed levensvatbaar bedrijf gewoon opbouwt. Toch Van wel, niks. hè? Van een niks. Starting from the bottom, now we're here. Ah. Om maar even een Drake in te gooien, hè? Een Drakey. Ja. En binnenkort dus een borrel voor hem al in de zaal Skaaf, denk ik maar. Ik vind het een vet locatie. Zaalschaaf is wel Ja. mooi, ja. Die hebben het Dat is echt die had ik wat dreig, had ik het idee. Ja, die kan wel even wat actie in de taxi aan. Ja. Dan moet ik weer helemaal terug naar Friesland. Hahaha, zei 09R64. Ik weet niet waar die wij komt, maar... Dat weet ik net. Maar nog een dikke minuut, hè? Dan kunnen we nog een score, maatje hier. We kunnen scoren nou. Ja, we zijn ook gelijk, joh. Ja, wie zo het, hè? Als we op het einde voor de verlenging. Ja, dan speel je ze altijd wat rustig zien elkaar, hè? Maar gaan we dan nog een verlenging of niet? Ik weet niet, maar dit is net voor de finales, hè? Nee, dit is gewoon... nee. Dit is gewoon uitspelen. Hoe De het laatste spelen, jongens, minuut en uitspelen, hadden joh. je 1 punt binnen haal je, of misschien 4000, ik weet niet hoe dat is. Uden komt deze wij. Ja, leuk toch? Ja, dan moet ik helemaal terug naar Friesland. Nou ja, helemaal voor Uden, maar dat is net wel weer door het eind van de wereld of zo. Ik bedoel, Bart is net Peruta geweest, dat weer de oorkant doet. Nou, een stukje oorkant. Hoe bedoel je laatste keer, zei Jorian? Nou, dit is de laatste keer dat we live zijn. We gaan nog 1 keer live, dus eigenlijk is het de ene laatste keer. En dan gaan we nog aankondigen, we hebben hindergeen om maar snel te meten. Ja. Het Het is natuurlijk even afhankelijk hè, van wat de maatregelen binnen steeds maar. 20 seconden, joh. Hè? Ik moet van Brussel komen, zoon, zei Bas Ronald. Kan ik, jongen, er gaan trein, Jongen, bussen, de kerst van allerlei mogelijkheden kan erbij Waar komen. ik nog slaapplek wel eventueel. Ja, ja. Wel mogelijk. Het zou gebeuren dat ding op 0 komt trouwens. Niks. Dan zit dan bloot er steen, denk ik. Ja. Oh nee, weet je het al? Dan komt de knierenvideo. Wat? Dan komt de knierenvideo. Ja. Nou meisken, ons Jen, hè. We zitten nu in de blessuretijd. We zitten in de blessuretijd, hè. Nu had je nog blessure gewoon als je niet krijgt. Nu had je op wc zetten. Wc-tiert. Meisken, de kanien van Stefan en Kim. Daar Dat ben ik is, over de uit, middelste is de kip. Dus 10 euro ben je de geweldige eigenaar van het kanien. De Het middelste? nummer is bij ons bekend, dus we hebben echt interesse in het kanien. Stuur even een berichtje naar het nummer wat hier onderin staat. En dan ben je eventueel de trotse eigenaar van zo'n geweldig mooi kanientje. Nou, meisken. Doei. Doei. Hier is weer een update. Dit is Grutte Swatte, een vrouwtje. En het is de enige die nog een baasje ziet. Dit is Stipke. En Stipke had het leerste snoetje van alle jaar. Dit is dus Eikel. Alweer een heel stuk grutter. En die gaat nog even van de worm. En dat is wel leuk, want ik heb af en toe even op visite. Dit is Lietse Swatte. Die gaat naar een leerling uit mijn mentorklas. En dit is Fluffy. En die gaat naar diezelfde leerling daar. Dus we zie je alleen nog voor eens een baasje. Dus uw kat, die zus het zien we. Miauw. Paulus had een smoekplakje van. En dat ben ze alle jaar bij Memmy.